Goeiedag alle mensen alle jaren. Welkom hier in het Trijdorp met Persweg. En ik voor de Sjurgers en Harkers thuis. Welkom hier bij het verkiezingsdebat. We hebben 10 partijen natuurlijk, want wat eerst Friesland er staan 10 partijen die zich inschreven hebben om op te stemmen. En ja, daar wil ik graag de jongen mooie debat van maken. Nou, Sjoerd Hoekstra en Sjoerd Hoekstra is een van de debatleiders en ja, die horen Stef Joris, maar die zit naast me. En wij gaan er voor jongen een hele mooie jongformatie. En wij hopen Joert ik het verschil is te zien tussen de partijen. Want we hadden het nou al in als jongen. We kennen goed mijn kwam en Joert willen we zien dat er geen nuance is. Maar het wel leuk bedoel. Ja, dank u wel, Sjoerd. We zongen graag onder een stukje muziek in vrienden partijen naar voren roepen willen. Ze komen daar tussen die dwarren waaien, daarin een stukje door de zaal. En dan je ze even op de kruk zitten met de naam van de partij op zit. En we beginnen graag mooi D66. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. D66. Welkom André. Dan geven we over naar de volgende, de Partij van de Arbeid. Griete Schaalstal. Took my love, took it down. I climbed a mountain and I turned around. And I saw my reflection in the snow-covered Welkom, Griete. Hier. En dan de tweede partij, de partij van de VVD, Peter Damstra. Welkom. Al je enthousiasme uit de zaal. Welkom, daar is de kruk. Dan de nummer 4, de Boer-Burgerbeweging. Lambert Dijkstra. Welkom, mooie opzwepende muziek hè. Ja, mooi hè? Ja, welkom Lambert. Ja. We will rock you, hè? Hey. Ja, dat bedoel ik. Ja, dan de gemeentebelangen Noord-Eerst-Friesland. Adol Braksma. Welkom. Adol, welkom. Nou, onder muziek te jaren, dan kun je nog wat geweld verwachten van de jongen. Het CDA. Geertje. Welkom. Geertje, welkom. Het CDA. De muziek wordt steeds mooier. Dus ik heb wel een pubquiz beginnen in de eerste Riesgeerkomst. Ja. Dan krijgen we nou de FNP, Bert Koonstra.
welkom. De loper wordt vol voor u, hij is al voort. Je bent snel. Hartstikke redeloper. Bert, welkom jongen. Dank je. Ja, we hebben helemaal uit, dokter, jongen. De zin, Mark de Boer. It's our blood and bones and these whistles and foams against Miller and Noam's dirty lies. Oh, Minneapolis, I hear your voice crying through the bloody mist. Nou, wat een enthousiasme. Welkom. Al je fans is mooi genomen, hè? Ja, Mark, welkom jong. Dan hebben we de LNF Siebe Vogelzang. Welkom. Welkom. En als laatste de ChristenUnie met Lisbeth Vellinga. Wat een binnenkomst. Welkom. Welkom Lisbeth. Daar heb je geen start-me-up meer nodig, geloof ik. Daar komt stap binnen. Ja, ik wil trouwens wel even zeggen dat die volgorde die hebben we bepaald door de grabbelton. Je staat dat zien, een bredje zien, maar de partijnamen erop. En als bestuur van de dorpenfederatie hebben we al grabbelend deze volgorde. Zonder notaris, want hier heb ik geen geld voor. Oké. Nou, dan wil ik graag eens even vragen van... Heb je een volgorde, jongen? ja, we hebben een volgorde. Wij beginnen met D66. Ja. Kom hier eens even heen. Dan zeg je, nou, zouden we eigenlijk wel graag van je weten willen in traaie zin van waarom zullen de kiezer nou op D66 stemmen matten bij Noord-Eerst-Friesland? Ik zal net gehoord, want dan ben ik die drie zin vergeten, maar alles had te maken met de eerste zin die wij in het kiesprogramma hebben. Wij willen zorgen voor mensen die het zorg en hulp nodig hebben. Oké. Ja, en dat is net alleen voor de zorg dat we het 10 of 15 of 20 jaar nog zorg hebben, maar ook van mensen, dorpsbelangen, dorpshuizen die het hulp nodig hebben om hun activiteiten, hun plan vorm te krijgen. Daar willen wij ook stiepen en helpen aan Jan. Dat is een mooie volzin, maar hoe wil je dat bereiken? Nou, dat is in elk geval zorgen dat die bereikbaar binnen en dat wij zorgen kunnen dat we hun stem heerd wordt in de rier. Dat houdt automatisch in dat op het moment dat ik kiezen worden zal, dat er dan ook een digitaal moment bij te kennen dat mijn meisje altijd bereiken kunnen en dat ik altijd bij de meisje onschuldig kan. En wat onderscheid je hem nou van al die jonge andere partijen? Nou, volle minder dan we denken, want we zijn toen 100% gewoon in is. Daar gaat het net om. Maar wij proberen wel, we hadden net inzitten, wij moeten dus bewijzen. Ja. We hadden ooit wel inzitten, maar de laatste hier net meer. En we willen dus bewijzen dat wij echt mooi van kunnen in de rier. Maar waarom hebben we dan net één politieke partij in wat eerst? Dat iedereen gewoon op stemmen kan. Ja, maar dat had niks met democratie te maken. Ja, dat bedoel ik. Maar de kiezer wil wel weten van, hey, wat onderscheidt hier nou de oren van de oren? En waar wil ik nou op stemmen? Eén ding waar je om denken, als er maar één partij is, dan zit je in het verkeerd land. Als er geen verschil is, dan zit ik in een verkeerd land. Er moet toch een verschil wezen. Je bent toch partijen, wie moet ik op je stemmen? Ja, nou, daarvoor staan we ervoor. We hebben het opgelet om in de Tweede Kamer de grootste te worden. Dat zullen we in de rier waarschijnlijk net worden, maar we doen wel iets bij. Je moet draaien erop staan, je moet net de volle stem krijgen. Wij binnen beskiën. Zullen we hoe naar de volgende partij? Want wellicht komt er nog wel wat meer onderscheid tussen al die partijen naar voren. Die moet Ja. aan deze kant staan. Dan mag aan die kant staan. Ja, dat... Nee, dat mag net van de... Zo. Nou, na één moeite ben we te plak. Waarom moeten de meesten op een PvdA stemmen? Of kennen de meesten op een PvdA stemmen? Waar maakt je het verschil? Want je wordt correct zijn, we zijn niet 100% gelijk. Ja, dat is leuk, maar wat maakt het verschil? Nou, ik denk dat wij Aron hier vooral laten zien dat we dus duidelijk onderscheiden. En dat we een afspraak maken dat we weer naar komen. En dat we zo wel echt onderscheiden op het groene stick.
Vanuit de oppositie denk ik dat wij hele goede dingen daarin die hebben. We zijn een sociale en een rechtvaardige en eerlijke partij. Kun je daar een voorbeeld van ja? Want Ja, ik denk dat er een enquête wordt uitzet onder onze inwoners die heel veel geld kost had. En dat vervolgens dat advies links of rechts deadline wordt. Ja, wij gaan daar wel naar luisteren en daar onze besluiten op naam. zit daar het verschil ook in, hoe je met AZC omgaat? Ik denk het wel. Daar steen je positief in. Wij zijn positief in de opvang van mensen die dat nodig hebben. Zeker. Alleen nog wel in schaal en grootte en inpasbaar en droegen door de meerskip. Maar veiligheidsaspecten ook voor de inwoners die er komen te ween. En dat is de horizon van het verhaal. En dat hebben wij nog gehad. Maar dat is wel heel belangrijk om dat mee te nemen. Helder. Dank u wel. Dan gaan we naar de volgende. Dank u wel. De VVD. Weer een nijkomer. Wij doen net te moeilijk, maar wie maak ik wat om en om? Wie maak ik beide zijn aan het woord wezen? Ja. Nou, de VVD is net weer waarom. Je de achterom, hij is altijd onwijs geweest, maar je zit in de riet. Wat maakt het verschil? Waarom kunnen de meesten op een VVD stemmen? Nou, we zien het wel in de riet, alleen dat is de omstandigheid is dat het laatste kwartier dat voorbij ging. Maar we willen graag weer in de riet en we willen het verschil ook maken, want wij gaan voor leefbaarheid in het dorpen, bereikbaarheid in het dorpen. En onwezig wijze voor de ondernemers. Ja, de ondernemers ook goed ondernemen kennen. Dan komen de bewoners. En dat is ook goed voor de jeugd en dat is goed voor de ouderen. En we willen zorgen dat het al je wat bij hem dan bedoelt. Toch onderwijs en ondernemers onder te koppelen. Ja, dat klinkt een beetje zoals die 90% wat iedereen in het Wolverines is. Ik prikkel toch even van, wat is er nou nog meer? Ja, wat is er meer? Ik ben... microfoon? Of net? Ja. Wij mij het cruisen, dus maar door wat zei je. Ja, geen geheim, ja. Nee, hè? Toch net. Nee, want het is ook goed dat de bereikbaarheid overal aanwezig is en dat de veiligheid ook goed is. En dat is net alleen de veiligheid terug de wegen al hier aan te passen, maar ik zorg dat de veiligheid op straat is. Een goede verlichting, een roemwij om Dokkum, een roemwij om Waarswerd en de haak om Kolm. Denk je dat het realistisch is om dat uit van kwam te krijgen? Of het realistisch is, we net, maar we staan er wel voor dat we dat beziekje willen. En vooral dat de jeugd en de ouderen goed wijnen kennen in het dorp. En ik zwaar je dus dat die daar ook goed wijnen blijven kennen. Ja. Ik zie geen meer. Ik heb zeker niet meer. Nee, maar wat ik wat bleef. Ja, dat weten we. Dat is, dank u wel. Ja. En dan heb je nou de boer-burgerbeweging. Ja, welkom. Nou, dank u wel. Waar is de burger in je partij? Die zit hier. Die zit in de zaal. Hier in Boeten. Die is overal waar de boer ook is. Want de burger is vaak afhankelijk van de boer. En die combinatie, die brengen we in beweging. En dat is de boer-burgerbeweging. En dat is het onderscheid wat je hebt met al die andere partijen. Nee, zit gelukkig wat meer onderscheid in. Vertel eens. Ik ben het wel mee eens dat we, denk ik, in 80-90% van de dingen ben we het al eens. Iedereen wil inderdaad dat de meesten het goed zijn in de gemeente. Net volle lasten na. Maar wie John, inderdaad, landbouw als een heel belangrijk aspect. Woningbouw in elk dorp, stretch erbij. Zulke soort zaken vinden we heel belangrijk. Daarnaast inderdaad veiligheid. En veiligheid voor de fietsers, voor al die hoordingen. Maar ik kom straks wel in de stellingen waarom. En dat stukje totaal met nuchterheid, realisme. Is het uitvoerbaar? Dus geen hele grote prestigeprojecten. Maar echt inderdaad voetnopengroen en geen. En dat onderscheid je hem dan? Of ik zie hier eigenlijk een brede coalitie van 10 partijen ontstaan in wat eerst. Ik ben gewoon blij, want dat betekent dat de gemeenschap in wezen wel een heel protte straks bij elkaar dwang in. Het rode inderdaad een goede gemeenteraad. Alleen wat ik oude jaren actiona, dat een heel protte plan wil binnen. En die lezen over die in de ijskast, of binnen het uitvoerbaar, in vision lever van tevoren. Voordat ze een plan maken, als met bevolking sprutsen. Inderdaad is het draagvlak van onderop. En ik denk dat er een protte mogelijk is. En dan maak je hem het verschil in. Ik denk dat dat het verschil is, ja. Al die nog een andere partijen. Ik denk dat er een protte partijen wel in dezelfde lijn zitten. Maar ik denk dat we daar wel kartloeker in worden. Ja. Nou, dank u wel. Dank u wel. Dan de volgende. De gemeentebelangen, Ja. Adolf volgens mij. Nou, we gaan nou krijgen de boerenpartij gewoon mij de burgers, hebben we begrepen. Jim zit ook wel aardig in die lijn. Waar maakt Jim het verschil?
Ja, ik denk dat wij de andere keer wat verschil maken hebben, maar wij zijn in ieder geval een partij die zich al bestuurlijk bewezen had. Onvult met jeugdig elan. En ik denk ook dat wij dus ook opkomen voor het grootste gedeelte in onze maatschappij. Een goed voorbeeld daarvan is dat wij mede de landbouwambtenaar initieerd hebben. En dat doet ze vertutten. Dat werkt als een tierenlier. En dus daarom zullen we nu ook weer een ambtenaar hebben willen voor de visserij. Want het is net ook even bekend, maar wij zijn echt van 40% onderhouder van de haven in Lauwersoog. En daar werken echt 2000 mensen. Dus, Maar dat is het verschil op visserij en op de agrarische hoeken. En voor de burgers dan? Ben je een berber, hoe maakt dat zien als partij? ja, wij staan midden in de burgers. We hebben leden in onze partij die het heel sociaal zijn, die in de vereniging zitten, die meedraaien in het verenigingsleven. Dus we weten ook wel hoe het er reilt en zeilt. Ja, maar ik heb nog iets nemen van, dit is zo onderscheidend dat, nou, als er kiezers binnen die zeggen, nou, dan mag je dus daarvoor kiezen. Ja, de oorpartij had ik ook een beetje onjongen. Ik ben uiteindelijk de nuance verschillen die het meisjes heel. Maar wat ze iets kiezen maat, dan staan wij voor de ondernemers en de agrariërs. Nou, dat is En de fiscus dus. En de fiscus, ja. Maar dan ga je met de harde BBB ik, dus dat is nog wel leuk. En het CDA is volgens mij van oudsher ik een partij die erop zit. Dus daar moet toch wel een verschil in zitten, willen ze op je stemmen. Nou, we hadden de argumenteerd hebben wij bewezen volgens mij. Dat is het verschil. Okay. Een landbouwvisie die er in de Kamer is. Dus, Dank u wel. Wat hebben we nog meer? Het Geertje. Het CDA. Dan maar eens op mijn kant staan. Nou, welkom. Geertje. Ik van het CDA. Wat is voor Jim het onderscheidend vermogen van andere partijen dat de mensen zeggen, nou, daarom ging ik op het CDA stemmen. Nou, het onderscheidend vermogen leidt voor u op dit moment echt in drie zaken. Wij willen die verenigingen in stand houden in de dorpen en de wieken. Dan zeggen we dat het CGM elke keer. Ja, maar dat is elke keer wel opnieuw beneden. En vooral nou, omdat dus de financiële situatie best wel min is, willen wij echt verzwaren dat wij verzendings- en verenigingen oranje houden en wij willen daar 100% van staan. Wij willen echt zeggen dat wij versnelde energietransitie willen. Versnelde energietransitie betekent dat we voor de inwoners gaan willen, maar echt vooral voor de bedrijven. Want daar zit het verschil en daar zit op dit moment zo'n noodzaak dat ze dreigen te vertrekken. En als wij nou niks doen aan die versnelde energietransitie, dan hebben wij een groot probleem. En nou de treden? De treden is waaien. En dan zeg je van, hey, zit er verschil? Nee, want elke keer wil dat wij ons best door verwaaien, maar we gaan echt zien dat wij nog een flinke achterstand hebben hier in Wart-is-Friesland. Dat is hoe ik nog weer in de berichtgeving naar buiten kwam. En die achterstand zit voor ons vooral in het feit dat je net bouwen voor de juiste doelgroepen. Wij moeten nu echt inzetten op bouwen voor starters en bouwen voor ouderijn. Want die doelgroepen, die moeten we betjenen. Ja, oké. Maar dat wordt al zoveel jaren erop. Maar even naar die financiën. Hè? Als je meer yield vrijmaakt willen voor de dorpen, et cetera, en de verenigingen, dan gaat dat vaak ten koste van iets anders. Wat is dat dan? Volgens mij hoeft het net ten koste te gaan van iets anders. Wij moeten nou zien dat wij slim ons verhaal deel te zetten, onze basis op orde zetten voor onze financiën. Kunnen wij echt zien van dat wij het oranje houden. Want dat is het verschil wat wij stellen. Want laatst wie de vraag komen wij stelt van, hey, maar je verkiesprogramma, er zit eigenlijk niks nice in. Nee, en dat is het hem nou juist. Wij willen niks nice, wij willen houden wat wij hebben. En dat is al het verschil. Nou, dank u wel. Het is nog best ingewikkeld om het verschil te vinden. Ja, dat valt me een beetje al eerlijk zo, ja. Maar goed. En trouw, misschien komt het nog. De ja, FNP. Ja. Ja, dat was toen een jongen. Ja, welkom. Ja, dank u. Nou, de FNP. Waar maakt je het verschil? Wij het verschil maken, wij denken toch de voorrang voor zijn eigen mensen, oftewel voor zijn eigen inwoners, voor sociale huurwenten en nieuwbouwkeerwenten, dat vinden we heel belangrijk. En ook dus tradities, dus tradities met de blauwe staat ze binnen. En wij vinden van die regeldruk, oké, veilig is wichtig, dat moet voorgaan, maar er is ook een heel oerstallige regeldruk. En we moeten zien van, ja, hoe kunnen we daar het verschil in maken? En vooral afzonderlijk verzorgen en dat er een soort vrijwilligers binnen die mij dingen douane binnen, om dat in ieder geval te vermakkelijken. Maar de vrijwilligers, dat is wel iets wat we veranderen. We hebben binnenkort ook wel ledenkeerkomst. Heel volle stap op, die had ik geen tijd meer voor. Hoe zou je dat met die vrijwilligers dan? Nou ja, wij swingelen jezelf net om, het moet er dwarbij komen. Maar op het moment dat je wel in ieder geval zin in ergens in ha en het wil en je kan wel in ieder geval zeggen van wie kan wel makkelijk ergens doorheen rennen,
dat zeg maar moedigt aan. Op het moment dat je zegt van ja, weer in het toch een brei waar we terug in komen matten en dat lukt dus net meer, ja, dan stap ik meestal op. En nou het nuanceverschil, want we hebben toch wat op ziek naar. Want de partijen met Iowa goed mijn kwam er. Wat zit nou het echte verschil? Is er nou echt, ik had een paar dingen nemen, maar is er nou meer verschil? Of is het dit wat? Nou ja, wij hebben natuurlijk een stelling qua winenergie, laten we dat voorop stellen. Wat Scoorstrekker onhoudt van het CDA, het is heel wichtig natuurlijk. Hè, voor die bedroogheid, de leefbaarheid, daar moeten we iets mee doen. Maar net ten koste van alles in. Dus we zeggen van de loonskip, maar ik goed in waarde houden. Aan de andere kant, maar ik zie van ja, hoe keer de bedroogheid erin doen. Dus wat we vooral zeggen van, rom je dan de oude raad zo op en saneer. En zwaar je ervoor dat in ieder geval, hè, als je dat doet om een energiehub heen, en dan kun je daar in ieder geval een keer wat deel zetten. Nou hebben we een verschil. Dat gaat echt door de kwaliteit van het loonskip van het wijnjeren versus de wienmoen. Ja, precies, en daar moet je wagen op bij. En daar moeten wij als bestuur, daar moeten wij als partijen, waar we daar ook goed voor staan. Maar we kunnen natuurlijk net vakantie over Sleeswijk-Holstein of de Flevopolder worden. Maar ik je wel even een verschil, Sjoerd. Gelukkig al. Ja. Dat kwijt ik hem stemmen, maar. Ja, oké. Dank u wel, Bert. Wat hebben we nou, Stef? Liberaal Noord-Eerst-Friesland. Die komt van achter. Ja, precies. Nou, meidje, hier ik het verschil. Nou, ik denk wel dat wij het verschil maken. Ik denk dat wij de partij binnen die het hutste gloed had doen op dossier AZC en zaken en statushouders. Dus daar maken wij wel echt het verschil. Wij vinden dat dus eigen inwoners altijd voorgaan. En ga je naar het asielzoekerscentrum? Absoluut net. Wat u betreft nooit. Dat is echt een verschil. En dan we nou van dat dossier ook in. Wij maken hem dan het verschil. Ik denk dat wij een partij binnen die echt het gloed van onderop wij helpen. Dus wij luisteren echt naar de meesten. Een voorbeeld ervan is dat wij gloeden op haar helft van de boeren af van Boetendienstgebied en dergelijke. Nou, uw Rierslid wat van de VVD al kwam, zie ik in dat dossier. Nou, daar hebben we op gereageerd door vragen te stellen aan de provincie van, nou ja, hoe gaat het dan eigenlijk en wat gebeurt er over dit gebied? Wij willen gewoon dat de mensen die hier wonen, gaan over dit gebied. En net orenlagen van de oerhiet. Dat betekent ik dat je hem vaak de gemeente in bent om dat gesprek te gaan? Dat absoluut, ja. En dat kunnen we weer omzien de komende 4 jaar hier. Dat kun je hem zeker weer omzien, ja. Dan houden we het hierop. Dank u wel. En dan heb je de ChristenUnie, hè? Of zal ik hem hier nog? Nee. Oh, Mark, ik wil zijn. Nou. Hier maar Mark. Eerst Mark. Eerst Mark. Ons rijtje weer ik helemaal in de war. Mark, jongen, de jongste van het stel volgens mij hier, of net? Dat denk ik al, ja. Nou, maar dat is belangrijk. Dat is wel een verschil, hè? Ja, dat is wel een verschil, ja. En de opdracht wie van waarom had mensen op je stemmen? En toen dacht ik, ja, wie ben je in de woorden? Hè? Dus je moet mensen eigenlijk vooral net vertellen wat ze doen matten. Maar ik denk, ja, als je op 8 maart in het stemhokje staan en je vindt het belangrijk dat er jonge mensen in de politiek komen die maar een soort energie zich inzetten voor nou ja, het sociaal beleid, menselijke politiek. Nou, dan denk ik dat je buurt goed terecht kennen. En dan zullen wij er de komende 4 jaar hier alles om doen om ervoor te zorgen dat die mensen daar geen spijt van krijgen. Ik kan dan een voorbeeld nemen van wat je hem dan het onderschiet met de andere partijen niet mooi ziet. Want dat jerkt in het season. Ik zeg die, nou ja, de jeugd in de jongeren in de politiek, nou, dat denk ik alleen maar goed. Maar wat voor onderwerpen gaat het dan? Ik denk dat wij met name u wel bewezen hebben op het punt van ja, als er ontwikkelingen zich voordoen in de gemeente, waar het incidenteel en noodzakelijk iets op inzet worden moet, waar het nou iets mee gebeuren, maar dan ben wij vaak wel een partij die daarop inspringt. Voorbeeld daarvan is Jo Binder, dat vervier van die squalband, dat driegen wordt tussen wal en skip te komen en dan met touringcarbussen te gaan. Nou, toen hebben wij gezegd van nee, dat mag net. En nou, dat hebben we met hulp van oren en ik wil op die manier toch voorkomen kunnen. Dus ik denk dat wij ons daar wel op onderscheiden, ja. Dat is dan het vervierscomponent, maar zin, daar zit ik wat bloedgroepen in. En waar zit er bij je niet? Want je zit D66, PvdA, even een ingewikkelde vraag, maar waar is dit zin voor? Sociaal in wat is Friesland, daar zit het voor. En ja, wij hebben heel volle stromingen onder ons. Wij hebben mensen die zijn lid van GroenLinks, we hebben mensen die zitten landelijk bij PvdA. Ja, het is heel divers, maar in de kern ben we een lokale partij. Dus wij hebben geen landelijke verbintenissen in die zin.
dat we ergens bij ons sluiten binnen. Wij zijn echt een op zichzelf staande partij. Sociaal en lokaal, zeg ik Zo op is de dingen. Zo is Oké. Nou, succes als duo listloeker met Marije, die zit er ook in de zeel. Dus dan, ja, nou meid echt, hè. Nou meid, ja. Liesbeth. Was het of? Nee, ik nog eerst maar. Ja. Nou, de ChristenUnie. Wij maken het niet. Ik vond die muziek wel vrij hard, dus ik denk wij maken het verschil. Die muziek vrij hut. Ja. Dat is een heerlijk nummer. Het is geweldig. If you start me up, I'll never stop. En dat is ook wat wij als partij verginnen. Wij gaan ergens voor. Wij zeggen, wij komen op voor wat kwetsbaar is. Dan denk ik met name, ik kom meestal mijn beheining. We gaan voor sterke gezinnen, voor oudere mensen. En ik voor kwetsbare natuur. Daar kan ik bij ons van wezen. En wie ben ik een partij die zei van, wij willen dus echt het meidje van mentale zoens. En ik ga je jong meerdere keren, ik zeg niet uit van, nou, wij zitten dan het verschil in. Ik denk dat een groot deel, je zit alle mensen met ideaal, die alle keer het beste voor haar met ons inwoners en met ons grondgebied. Maar het verschil zal wezen in, wij houden de centen nu uit, wij houden de nuance aan. En bij ons zul je hem dat altijd waarom herkennen in dat wij altijd gaan van daar met kwetsbaarheid sprake van is. Want wie vinden elk mens kostbaar, elke iemand mij van kennen, ongeacht de aankomst of de mogelijkheid niet meest kan haar elk maar te bewijzen kennen. Dus daarin is bijvoorbeeld goed en verskaard onderwijs ook een heel belangrijke factor. Je die heel erg in de sociale hoeken, dat begreep ik heel goed. Wat is de visie van de ChristenUnie op de fysieke hoeken? Dus wegen, andere dingen, komen we zo meteen ook nog op. Nou ja, sure, het zou mooi zijn dat ik zeg, zo, wij investeren alleen nog in mensen en net in stenen, maar dat kan niet, want het is beide nodig. Maar als wij de zaken verdelen maken, als je het ene uitjouwt, dat gaat altijd ten koste van wat anders. En als we daarin afwagingen maken, dan zal ons hart en uw keuzes altijd uitgaan naar dat wat kwetsbaar is. En daar dat zien we in uw keuzes, ook in de toekomst voor omzien kennen. Maar wij zijn absoluut net een partij die zegt van, wij willen niks investeren in steen of in vastgoed of in, wat er ook maar voorbij komt. Maar Wegen of natuur, hè, want natuur is ik net. natuur is ook heel kwetsbaar. Ja, maar dat is geen menselijk. Nee, maar zoals ik jij al zei, kwetsbaar, dat is verder als alleen nog mensen. Dat is met name, dat zit hem in uw partij echt in het menselijke. Ja. Maar het zit hem ook in de kwetsbare natuur. Maar het zit hem ook in het kwetsbare ondernemersklimaat. Daar maken we ook eigen voor haar. Dus het is heel breed. Maar Ja, het is heel breed. Ik hartstikke een keuze binnen het. Nou, ik wel. Ik vind het sociale wel heel verschil met. Ja, oké, maar goed. Ja, maar het krijgt een brede aandacht. Dat snap ik wel. Ja. Even zit je in de gemeente. Hè? Dank u wel. Dank u wel. Hoi, gradien. Ja. Nou, Sjoerd, dan ben je volgens mij daar aan de stellingen, toch, hè? Ja, en de eerste stelling die is voor die. Mooi. Nou, dan zeg ik naar uit. Zit op het scherm het goed is. Ja, de eerste stelling. Nou, even een korte inleiding, hè? Want verkeersveiligheid in de gemeente Noord-Eerst-Friesland heeft geen prioriteit. Hoe komen wij daarop? Nou, we hebben busken langs de dwarpen hoorn, Pierre al, de Tahekker hiette dat. Kon meesken laagdrempelig deel om aan te jouwen wat ze hun zwaar genomen uitzien. Nou, wij gaan het over verkeersveiligheid. Pierre konden we via een website weer punten zetten waar we verkeersonveilige plakken vonden. Ben ik een heleboel dingen uit voortkomen. Maar uiteindelijk besluit, ja, zullen we daar eigenlijk niks van gebeuren. Er is een vervoersplan, vervoersplan is opgesteld. Nou, dat is ik maar een dossier wat ergens misschien wel in la verdwenen is. Dus we willen graag wel met een aantal partijen die stellingen even goed onder de neus wrijven, om het zo maar te zeggen. Er is een boel gebeurd, maar we zeggen er niks van waarom echt in realisatie. En dat is ook de reden waarom we in twee parten zitten. Want dit part, maar de eerste stelling doen. Ja. En dan ben ik bij... Je hebt toch nog een coalitieonderhandeling, hè? Maar dat is het zo. Oh, dan ben ik bij de boer-burgerbeweging. Nou. Oh ja, ik moet sorry, neem me net kweel. Je mag hier al een keer komen. Ja, ik weet dat ja. Dus het is een puzzelje, maar... Ja, dat is even voor de beeld. Kom erbij. Ik geef even niet sasten. Hoe zou daarop reageren, Griet?
Als eerste, ja zeker. Nou, ik denk dat we in de vorige rietsperiode dus als fractie hier al heel druk van maken gaan. We zijn altijd voor geweest om de buitengebieden naar 60 km per uur te verleggen. En wij zijn en blijven van mening dat binnen de bebouwde komt het naar 30 mat. En daar lees ik gewoon echt statistiek onder wat de impact is van ongeluk. Ja, dat klopt. Maar er gebeurt niks. Nee. Wat ga je hem nou in de komende 4 jaar, dat je in het coalitie zitten, wat ga je hem daar dan echt in vers lezen in het akkoord? Nou ja, als dat een overweging wordt, maar misschien zitten we heel prettig in de oppositie. Dat kan natuurlijk ook, hè? Dus kan ik wijzen dat we Dat kan, maar ja, dan kun je geen invloed op je, of niet, hè? Nou, dat kan, alleen dan is, ja, hing het ervan af hoe dat ontvangen wordt. Dank u wel. Als je hem in de coalitie komt het, zet je hem dan er in, we beginnen nou wat aan een uitvoering van het hele plan en al die signalen van die verkeersonveiligheid? Ja, maar dat is een heel makkelijk antwoord. Ik wil het in een taalluchtje. Wat we heel belangrijk vinden, ik heb geen dubbele pet op, maar ik ben ook voorzitter van het dwarsbelang in Brandgem, Foutgem en Waaksens. We hebben dus ook overleg gaan met de gemeente. Op het moment dus dat er dan wij of de slechte provinciale wij, dan gaan we in peteer en dan zeggen we, dit is het probleem, hoe kunnen we dat oplossen? Op het moment dus dat er nou een plan leidt in Stadhoest, Wolf net uitvoert, daar ga ik net over, maar het is wel zo dat we zeggen van wat een dorp bepaalde wensen had, en dat kan mee verkeersveiligheid, maar dan zeker voor de fietsers, met losliggende fietspaden, om zo te zeggen, verlichting daarbij, zulke soort zaken vinden we enorm wichtig. En dat doen we graag, samen met de dorpsbelangen, en dan met de gemeente in de rapportering. Ja, maar de gemeente is West. Stef, even een dienstmededeling. Wij moeten naar achteren. Oh, we moeten naar achteren. Oh. Oké. Neem je dat kweel. Ik zie het correct even. Maar de gemeente is bij u West, hè? Ja. De taghekker is West. We hebben zo'n kaartje invuld met belangrijke verkeersveilige punten. Dus ja, je kunt wel zeggen, we moeten zelf naar de gemeente stappen, maar er gebeurt niks. Nee, nou, en dat is denk ik het punt waarom een BBB het nodig is. Realisme en uitvoeren dat wat echt gebeuren moet. En dan op dat ogenblik in een plan eerst maar eens een keer echt uitvoeren voor datgene waar de burgers, in dat geval de dwarpen, in het boetegebied zijn van, daar ben we content mee. En dan heb ik echt navraag en dan naar het volgende punt. Dan pas verder gaan. En net inderdaad het in de la lezen letten en dat er niks gebeurt, maar echt nog wordt gebeuren. Dank u wel. Ik ga aan deze kant even verder. Hoe steen je hem er in deze stelling? Nou ja, het is heel simpel. Hè. We vinden als FNP dat de veiligheid, de verkeersveiligheid, dat ik maar gewoon een basisvoorziening wijzen. Laten we dat voorop stellen, hè, want daar krijg ik die sterke dorpen en die sterke minskip van. Wat Stef nou, krijgt Jordsma, krijgt een kaart. Het is natuurlijk zo, de RIE had een verkeersprogramma vastgesteld. En die RIE daar had net compleet yielddekkend in dat investeerd. Oftewel van, elke jaar bij de begroting moet er yield zorgd worden. En ik denk dat dat het ook is, van op het moment dat de veiligheid in geding is, maar alle minuten, in ieder geval, met het repareren en meidje, maar ik bestagen wat al die ophel is, dat zal gefaseerd gaan. En ik heb al die Europa van, ja, we zullen dit en we zullen dat, maar we zullen dat bij de begroting, zullen we dat realiseren maar. En gaat dat er gebeuren met de volgende coalitie? Het gaat om de bebouwde kom. Er zijn heel veel klachten over snelheden, fietsers en voetgangers. Hoe zie je hem er als partij in? Zo komt er heel beschikbaar, in deze begroting is er weer bezuinigen, komt er meer yield beschikbaar? Nou, dan moet in ieder geval met gefaseerd yield investeerd worden, laten we dat voorop stellen. Maar wij willen ook iets met het Dwarpen Wiekenfonds. Wij zullen dus en oorzaken, dus we zullen voor de voorzieningen, we zullen voor de sportvoorziening en de verkeersveiligheid, zes daar een balans in brengen moeten. Maar straks zei, op het moment ad hoc, zeg maar, urgent is, dan moet het alle minuut maar het oplost worden. En nevens mij door de gemeente dat no way. Dat is het oplossen dat er iets kapot is, maar het gaat er ook om van, maar verkeersremmers en dat soort dingen. Maar wij zullen dat zien wat je hem daarmee door in de volgende periode. Dan ga ik even terug. Nou, ik ben al wel wat schrokken van die stelling. Dat betekent dat... Waarom dan? Omdat er gewoon staat dat schim bij de gemeente net zwaar voor verkeersveiligheid binnen de bebouwde komt. Nou, dat is ik het idee van de stelling. Ik chargeer een beetje, dat mooi hoop ik. Maar het is binnen de bebouwde kom is mooi, vooral mooi, omdat er een zwakke mensen heeft die beroep maken van het verkeer, is het hartstikke wichtig dat het verkeer veilig is. Daar gaat het om. We hebben natuurlijk de scheiding van auto's en fietsers en voetgangers. Dat is in de bebouwde kom vooral van voetgangers overwegend wel regelen, maar fietsers net. Dus er moet volle meer, wij zijn het er eens, er moet volle meer gebeuren binnen de bebouwde kom. Maar we rekening mee houden dat in deze gemeente een protte
dorpen nog controle gaan de dik hebben, werd ik oververkeer, grondverkeer en landbouwverkeer gebruik van maken. Dat is ook een van de redenen wijzen dat het minder veilig is dan in de weekend bijvoorbeeld. De dorpen maar nou zelden zebrapaden schilderen en aandacht vreeg je daarvoor. Maar dat is net de bedoeling, denk ik. Zeker net de bedoeling, want ik reis wielgroei voor. Maar het wat wel in geerwerking wordt diezelfde meerskip van het dorp. Dat is wel erg wichtig. Daar heb ik het wel mooi Lambert in. Dank u wel. Ja, dat lijkt dan wel een uitdaging. Hè? Want die meerskip die is wel een beetje murven. Al dat, ik wil nog even maar Geertje hierop. Ja, ik bedoel, de meerskip is murven, maar misschien is de meerskip wel murven omdat er min naar geluisterd wordt. En dat er min communicatie is onder elkaar met de mensen die er ook gaan. Dat zie je communicatie, meewerkers erbij. Geertje. Hoe zou reageren op deze stelling? Ja, zeker wil ik dat. Verkeersveiligheid is natuurlijk ook voor het CDA van belang. En ik heb de sprekers ook al zeggen van dat wij een mobiliteitsprogramma hebben afgepraat. Maar dat er moet nog wel een prioritering gezet worden. En daar moet een nieuwe coalitie mee gaan. En die maken ze samen met de mensen die het, nou ja, die wij dat mag jaren van wel laat die prioriteit. Wat maakt eerst, wat maakt laatst. Want er binnen een aantal zaken kunnen het uit tegelijk. En in ons mobiliteitsprogramma hebben we wel deelzet welke zaken we wel willen. En daar is onder andere bijvoorbeeld de Tochtmaarlenen van Kolm. En dan hebben we ook inzet de Voorwij in Kolm-Zwerg. Dus het zit echt in het programma. En nu moet het nog uitgevoerd worden. En die uitvoering vind ik op zich hartstikke belangrijk. Want volgens mij is dat ik echt een ding van de Tochtmaarlenen. De jaren wij constant die klacht doen. Dus dat moet nog wel regelen worden. Ja, dat snappen we. Maar wat we net zo snappen is dat vervoersplan loopt er al even en eigenlijk gebeurt er niks mee. Nou, het lijkt er net nogal even. Dat wordt wel even zeggen. Het lijkt er, ja, en dat is het hele vervelende van wat ik vind van politiek. Je hebt maar één keer in het jaar de kans om alles op deel te zetten. En als dat dan te laat maar best, dan mag maar weer zien hoe het van elkaar krijgt. En dat mobiliteitsplan hebben we vastgesteld in oktober 2024. Dan haast we 2024 nog om iets op te pakken. En vervolgens maar we in 2027. En we verder. En ik denk wel eens dat mensen soms net altijd inschurren van welke keuze dat wij elke jaar weer opnieuw maken maken. En nou ja, daar wil ik toch wel even wat aandacht voor vragen dat het net zo simpel is als het al lijkt. Oké, nee, dat snap ik dat het net zo simpel is. Maar we bezieken nou wel. Want als het CDA nou in een coalitie komt, dan komt het in het coalitieakkoord dat er om die verkeersveiligheid en om dat plan wat er leidt en wat werd al die mensen al input doen, dat het daar uitvoering van komt. Ja, zeker. En dat we de prioriteiten stellen. We weten van dit is eerst en dat komt aan. En dat we dat communiceren. Liek als wat nou ik communiceert met de woningbouw. Dan kun je op een website heel duidelijk lezen van dit dorp is dan aan de beurt, dat plan is dan. En elke keer kan het lezen, maar dat weet je nou net. Dus mensen weten nou gewoon net wat er gebeurt. Oké, dus, maar het komt in het akkoord en we kunnen daar ook communiceren. Ja. Dank u wel. Mooi, dan wil ik je vragen om weer te zitten gaan. Dan geven we nog even een jibbidel, want je mag je natuurlijk ook nog wat van vinden. Zal ik bij jou beginnen? Ja, ik ben het eerst bij de prioritering. Dan moet gewoon zeggen van wat moeten we eerst aanpakken en wat kan wat later. Want het moet alweer wel op centen gezet worden. Dus ja, het kost gewoon echt een bult centen. Dus je moet aanpakken wat als eerste moet gebeuren, wat het gevaarlijkste is. Mooi, dat is helder. Ik ben het een op zich maar de vorige spreker eens. En daarna is mij wel in de gaten houden natuurlijk dat iedereen een keer een goed idee heeft. Van hey, volgens mij is het veilig om daar een breiger te zetten of een omleidend verkeer te doen. Alleen nog een verkeersspecialist aan het werk. En die analyseren ook nog een keer om te zien van, wordt het eigenlijk veiliger van? En dus die afweging mag ik mij zien. Ja, dit wordt net een hele interactie hieronder. Dit net. Ja, ik wou net heen. Ja. Nou, het is natuurlijk, zoals meneer Vogelsang ook al zei, het had alles te maken met prioriteren. Want we willen het eerst alles tegelijk en in één keer. Maar ik ben blij dat er binnen uw gemeente verkeerskundigen binnen, die het mij us daarom uitdenken welke moet eerst en wat kan misschien iets langer wachten. Voor het dorp of de burger die erop zit te wachten is elke dag een dag te lang. Maar we hebben maar één budget wat we er nu aan kennen en dat maar we wies besteden en dan maar de gevaarlijke punten altijd eerst. Prioriteren wordt het woord van Kolm-Zwerg. In de nuance die halen, maar dit wordt hem. Prioritering en planning heb ik het hoor, want het wordt voor een jaar vastlijnen in de plannen. En, nou. Ja, maar hier is zomaar om, Stef. Nou, dan zeg ik het woord net meer nemen, maar het is wel zo. En het mooie is, wij weten echt waar de knelpunten zitten. Wij hebben een heel mooi document
werd stiert van nou, welke wegen binnen het gevaarlijkst. Het is gewoon een analyse uitvoerd van hoeveel verkeersongelukken binnen gebeurt. En welke hebben bijvoorbeeld zwaar letsel helaas tot gevolg. Nou, de Fjallwei is daar helaas in je van. Maar ze hebben er nog een heel aantal wegen. En ik zou zeggen, ja, pak die eerste om, want daarmee kun je hopelijk een heel soort ellende voorkomen. Zit wel heugelbleesje bij hem. Ja, super, zeker wel. Ja. Mooi, de VVD. Minder praten, maar meer dwarshoek zeggen. Want het is prachtig mooi, maar als je bijvoorbeeld, dat is net in deze hoek dan, maar de Roenwij van Waarswerd, die is al 15 jaar lijkt die nou op tafel, maar er gebeurt dan weer een onderzoek. Dan moet er weer een onderzoek komen en dan moet het toch krijgen we het oors. Dat wordt het alweer 4 te lang en daar meestal op ingaan. Maar het is wossa. En wat ik jou jaren zei, je hebt gezegd, wij hebben bij een busje binnen de dwarpen longs gaan. Dat vinden wij ook wel, maar de volle meer bij de mensen longs gaan. En de dwarsbelangen die voeden ook wel de gemeente rietelen. Dat wordt absoluut niet, maar we kunnen dus voor volle beter meer signalen in de gemeente, bij de dwarpen en bij de stad om te jaren wat er al hier speelt. En daar wordt mij dwannen. Nou, jij volle gauw ergens een gevaarlijke hoek is of wat dan ook. Dank u wel. Ik zou die opspringen, maar dan kreeg het woord net door mij deks uitdagen. Bij het uitdagen debatje, dan meest het... Dat is een optie. Ja, is dat een optie? Ja. Dan ben je nou touw aan het wachten. Ja, zal ik die eens even oppakken? Ja, dus stoor dat even? Ja, even te jaren, hè. Ja. Het Dwarpen- en Wijkenfonds. Nou, wijken, dan let ik hier even los. We zijn hier in de Waarden en aan de kant van de grenzerkant. Dus we zitten hier in hoeken waar geen wijken binnen. Het Dorpen- en Wijkenfonds is iets wat best wel populair is bij het Dwarpen. Het is echt een groot succes. Het verbindt de gemeente met de gemeenschap. En je kan op zo'n manier ook dingen van krijgen die je oors net van kennen krijgen. Omdat je dan yield hebben, ik wil yield met genereren kennen. Nou weer er al rond hier, want er is juist of Joert daar nog naar de rietsleden is daar een brief stuurt, weer er nog €150.000 voor zet. Maar dan moeten daar de dwarpsbelangen, krijg je er ook nog 84.000 van voor de ondersteuning. Maar juist wordt dat yield dus compleet oprekken. En als je dan ziet van dit hier is dit een 3 ton, nou je dat spul er dan gewoon wat het dwarpen krijgen, dan kun je eigenlijk maar 15 dingen doen. En dit hier ben er al 20 van €15.000 honoreert door de gemeente, plus nog een berg liedjes. En daarom is uw stelling, nou is Friesland verdubbeld het Dorpen- en Wijkenfonds. En om er iedere keer weer achterom te maken, nou geven we de volgende keer weer doen, gaan we er ook bij zetten. En zet dit structureel in de begroting, dat het duidelijk is dat we er wat met waan kennen. Dat komt ook omdat wij als Dwarpen, ik vregen we om de Beattensteun, die ben al een aantal jaren lien, ben die oergang naar de gemeente ta, die zorgen er voor het onderhoud. Maar die roemen zeker op het zo'n eind binnen. En soms willen we jij er een eind het buurt zo'n eind binnen. Maar wij moeten als Dwarpen dat alle keer weer binnen kunnen zitten krijgen. En daar is Dorpen- en Wijkenfonds een hele handig middel voor. Want met €15.000 om te beginnen, een Beattensteun, ik weet niet die hem realiseren, maar dat zit samen op €80.000. En dat is voor Dwarpen best wel ingewikkeld om binnen te krijgen. Dus, de partijen. Dat ben je. En we moeten wat wie eruit kwamen stingen. Ja, dat moet even zo. Dus ik zou daar nog graag twee hinnen. En dan ja. Is Ik het, begin, zeg eens met die beginnen. Nou, heel terecht. Ja, ik denk leefbaarheid, dat is je het al een paar keer van. Ik denk dat de Dwarpen- en Wijkenfonds een van de belangrijkste instrumenten is in uw gemeente die we hebben, om daarop te sturen. Als het juist wat ervan gebeurt, dat is net Leo. En hier in de Van Kleersterdijk krijgt er yield van. Het Lauwe Spoelpad had er je yield van gekregen. En ik hier de cijfers ook nog even jong. En ik zei dat in 2023 weer het plafond voor het eerst bereikt. Dus ik denk, ja, die behoefte is heel groot. Er wordt mij een heel soort, er wordt mij dankbaarheid gebruik van maken. En ik denk van ja, als dat net daarrekend is, dan maar we zien of we dat uitbreiden kunnen. Als dat een verdubbeling is, dat weet ik net. Het wordt nou evalueerd, wat de behoefte ongeveer is. Als dat nou aan 4 een hele ton wees, maar of 4 ton, ja, dat weet ik net. Maar wij zijn zeker positief hoe het in uitbreiding van het fonds. Ik merk een iepening. Dan ga ik naar de VVD. Nou, die denkt wel hetzelfde doen, maar om te verdubbelen, dat kan eigenlijk niet. Maar als je daar iets mee doet, dat betekent wel dat er ergens oors iets op kwarten worden moet. En dat moet wel goed besjongen worden. Maar uiteindelijk, als je zorgt wat het wijkfonds en het dwarsbelang en al je dat mee doen, dan is het een hele goede zaak. En dan is het wel goed om die voorzieningen van wanden te houden. Dus bij hem nog een afwaging in het geheel. Dat zal bij iedereen zo wijzen. Want als je ergens wat plussen, dan mag je ergens wat minder.
Want je hebt een bepaalde begrutting en die moet erom wijzen. Soms is er heel genoeg, hè. Als ik soms zo wat van Jilt stroom naar het omgaan, dan denk ik, nou, er is wel wat. Er is zeker wel wat, maar er zijn ook meer dingen die ook belangrijk zijn. En daarom zeg ik van, je moet ook wel zien, als je ergens wat wij hebben, of bijdoen, dan moet er ergens ook wel wat wij komen. Want we hebben, dan moet de WOZ omheen, of dan krijg je andere dingen die wat meer belasting betreffen. En dat willen we net. We willen er gewoon wel wat op een knip houden wat dat dan gaat. Duidelijk. Nou, dit gaat om meesken. Dit gaat om meesken, dit gaat om het wapen. En uw partij denkt dat we het wel verdubbelen kennen. Dat we het makkelijk zelfs verdubbelen kennen. Als ik zag hoeveel snippersubsidies, neem ik ze maar even, als deze gemeente jouwt, want we jouwen een hele protte. En volgens mij is er juist ik nog naar buiten kwam, hoe ontzettend volle gebruik dat er maken wordt van het wapen en wiekenfonds. Dat jouwt alleen nog maar gewoon hoeveel mensen dat er gebruik van maatje en hoe dankbaar dat er en roem initiatieven dat er van binnen. Maar wie gaan nog zoveel, ja, ik neem het wat oneerbiedig snippersubsidies, maar er zijn een hele protte subsidies, lietse potjes, werd mensen hele specifieke dingen mij subsidieerd krijgen. En uw partij, zo zeggen ze, als we daar nou eens mee ophouden zo'n en al die lietse snippersubsidietjes, beel qua smieten, in die pot van het dorp en een wijkenfonds, dan kunnen we mij gemak verdubbelen. Dat scheelt een hele protte ambtelijke inzet en het scheelt ook een hele protte rompslomp van de vrijwilligers die al die initiatieven dogen in die wapen. Maar dat is vaak ook nog iets. Wat maar we onvreden, wat maar we er al voor onleveren. Wie ben vaar ontschatten van het geld? Meer geld in het dorp en de wijkenfonds, zodat de vrijwilligers uit het dorpen ook dingen kiezen kennen, breed kiezen kennen, wat ze mij die zinten waan willen. Want in uw verkiezingsprogramma staat ook dat wie er alle vertrouwen in had, dat dorpen heel goed weten, zelf heel goed weten wat ze waan willen, mij die zinten. En dat ze hun eigen identiteit erin lezen kennen. Als je ook kiest voor, nou, wij willen deze keer de subsidie onvregen van een watersteun, maar een andere keer, we gaan meer leuke activiteiten voor onze jongeren, of we willen iets subsidieerd hebben voor onze ouderen, of we willen het dorpshuis opplussen. Wie vinden dat het dorpen daar een vrijere keuze in gaan maken, dat de pot groter maakt, dat we stapje maken met de snippersubsidies. En als we die bij de pot van het dorp en de wijkfonds doen, dan kunnen we daar makkelijk een verdubbeling van haar zonder dat het de gemeente extra centen kost. Dus zonder dat het ten koste gaat van wat anders. Dat is een heel helder verhaal. Dat komt dus ook in het coalitieprogramma uit die partij erin komt. Nou, misschien mag ik er nog wel een vraag over stellen, Sjoerd. Als uw partij erin komt, dan komt dat zeker in het coalitieakkoord, want dat is wat we heel wat in leeuwen. Ja. Maar dat ontschotten, hè, dat is natuurlijk heel mooi. Maar vanuit het dorpen klinkt het als een sigaar uit eigen doos. Want die subsidies binnen ervoor, alleen die er een hoop in je pot gooit. Maar hoe mag ik het zeggen, net op bloter is het hetzelfde. Nee, nou, als je het is zo, nou is er één pot voor het dorp en de wijkenfonds. En dat meest het verbruiken. En daarnaast hebben we alle keer lietse subsidies. Ja, ik snap het. Die ben heel specifiek. Ja. Als wij als gemeente nou eens zeggen, wij houden op met al die lietse subsidies. Die smeten we alle keer bij in diezelfde pot. Ja. En we houden ook op met regels te gaan om wat het precies om mij. Dan is het dorp roemer kiezen. Dus roemer kiezen, maar haast het net nodig van een watersteun. Nee, ik snap hem. Ik snap hem. Ja. De vraag is van, nou, we snipperen alles binnen, kunnen ontschotten. Ja. Dan houden we 74% en komt er wat extra bij. Dat is dan de vraag. Ja. Dan hoeft er geen extra bij, want dan kennen we meer als verdubbelen met de pad die we nu hebben. En had het dorp een roemerkeuze om naar eigen inzicht die subsidie te broeken. Klinkt wel als een sigaar, Stef. Ja. Ik zou graag Adel Wollers vragen hoe hij hierop reageert. Wij zijn heel positief tegenover het dorp en wijkenfonds. En Alex is het een beetje aanwijzing met de evaluatie, die vinden op plaats. Dus het is wel heel belangrijk om te zien van wat komt daar dan precies uit. Dus misschien maar een beetje aanpassen, ook in de verdeling. Want ik kom met Justus wij willen het potje goed vinden. We hebben al peken broek, maar wij zijn echt hartstikke door ideeën heen. Daarin zie ik dat een kolom of een halm of kalme zwaar, daar ben je vol mee meer. Dus misschien mag je daar ook in zien van, misschien mag ik wel zeggen van, in Justus mij natuurlijk nog steeds te wakker overregen, maar in kalm of kalme zwaar misschien voor jou een keer. En hoe dat ontdubbelen? Ik bedoel, dat ontschotten wat we hier, dat is ik je idee? Ik dat ik op mijn lijstje staan inderdaad. Er zijn meerdere subsidies die kun je bundelen. En dan we moeten het onderzoek nog steeds afwachten. Dus zien wat komt daaruit, wat is er nodig en hoeveel onverhaking ben er nota weigeren omdat er geen centen in. Dus dat is ook heel belangrijk te weten. En dat ben een peer, dat weet ik.
Maar dan moeten we zien en als er dan meer cent bij maakt, dan vinden we die centen wel. Ja, want ik vind een beetje dat het suggereert dat wat nou in die Schotse zit, dat hield net dat het er lezen bloot en net broekt wordt. En dat wil ik eigenlijk net leren. Dat weet Vellinger misschien beter, maar ik geloof ook inderdaad, we hebben machines rond de hoorn al. En dan is juist inderdaad dat er wel eens wat roembezuiniger wordt, dat de potjes net leeg komen. Dus dan is het handig om het te clusteren en zorgen dat die potjes vol leeg zijn. Oké, dank u wel. Goed, nou ja, bijzondere verhaal hier. Dat is mooi. Ja, wij hadden bij de begrutting vorig jaar, dus de begrutting van dit jaar, wat hebben we daar geprobeerd om het dorp en de wijkenfonds structureel te maken. Dus Oké. Structureel opnemen in de begrutting. Net eerst verhegen, maar wel 350.000 euro structureel opnemen in de begrutting. En volgens mij winnen wij eens hier voor. Oké, dus er is, je hebt wel invloed gewoon, maar door het wat langer. Nou ja, blijkbaar gaan ze wel luisteren. Ja, jammer, wij hier een heel mooi potje voelen. Dat we 350.000 euro voor, zie je in de begrutting voor extra statushouders. Nou, we zeiden, dat is een mooi potje, dat gebruiken we net, want het is voor extra statushouders. Nou, die hoeven we net te plaatsen. Dus, nou ja, prima, pakken we dat potje en dat zetten we daarvoor in. En dan zei eigenlijk de hele reers van, ja, dat geven we net wel. Dus, ja, bijzonder. Oké, ja. Nou ja, dat is meer. Oké, maar. Ja, je hebt het wel in de gaten, denk ik. Maar. Heb je dan nou ik nog oorideeën om dat potje dan structureel en te verhegen, te verdoebelen? Nee, wij willen dat dan. Het eerstvolgende moment is de volgende begrutting en dan komen we er gewoon weer mee. Wij willen hem gewoon structureel opnemen. En wat ons betreft, maar wij even. Maar daarna we wel de evaluatie vooral wachten. Even zien hoe vol het eromheen gaat. Oké, nou dank u wel. Mooi, dan gaan we naar deze hoekentaal. Gaan we even naar je eigen zitje gaan. Nou, als je aan die kant begint hebben, dan kom ik wel een keertje in. Ik weet dat mooi van de. Verdubbel je en structureel. Eén ding, het dorp- en wijkenfonds is onwaarschijnlijk belangrijk voor Noordoost-Friesland, voor de wijken en de dorpen. Want de dorpen en de wijken, als die 15.000 euro krijgen, dan kunnen ze er moeiteloos 30.000 van maken. En dat smiet echt op voor de meerschap. Structureel, ja. Verhegen, ja. En ik ben wel een beetje maardel eens. Je kan wel wat rekening houden met grote en Lietse. Dit maakt kwaad, maar dit is duidelijk. Dank u wel. Wij vinden dat het structureel worden moet. Want wij vinden dat initiatieven niet uit de meerschap komen, die hartstikke blij binnen het dorp en de wijk weet heel goed zelf wat ze willen. En daarom is dit potje betocht worden en is het een heel belangrijk pad die blijven moet. Dank u wel. Begint u aan die kant, dan komen we bij Constra weer in. De BBB. De BBB die vindt dat het dorpen- en wijkenfonds enorm belangrijk is. Maar, ik jij inderdaad iets over potjes van al die oorlogssubsidies. Je bent voor mij niet inzichtelijk, dus het is meer en voor uw partij. Dus net inzichtelijk wat er wel in zit, wat er net in zit. Dus het is heel makkelijk om te zeggen van het kan verdubbeld worden. Dat is wel. Ik vind het wel een heel oorpunt. Ben zeg maar dwarpen die aan dwarpsoers in dwarpsbelangen. Dus ja, wij spreken al dwarpsoers waar een heel groot om vervangen worden moet. Dan zoek ik eerst een nulmeting per dwarp, wat 52 dwarpen in de wijken. Of dat in beeld hebben van waar is het echt het hutst nodig. In iemand, een dwarp wat eigenlijk alles al nee had of wat dan ook maar. Ja, dan is het extra heel dat zo iedereen jij besteden onder dwarpen die inderdaad een ouder dwarpsoers hebben of dwarpsbelang geen speeltuin of oorzaken hebben. Het gaat net alleen nog om stingen en materiaal, hè? Het gaat ook om oorzaak. Ik weet het inderdaad. Ik ben vanuit mijn orenpet als voorzitter van Dwarpsbelang enorm content dat ik mee de samenwerking met de gemeente. Zoals ik zitten in de zaal. Nee, maar dat werkt perfect. De dorpencoördinator, echt een vraagbaak. Dus dat werkt op die manier goed. Weet het heel dat ik wel te vinden. Maar ik denk dat er precies wat er correct zijn wordt. Er ben ik dwarpen die dat minder snel heen stappen en waar het wel nodig is. Wij gaan een vierde rust hebben. Ja, we gaan verder. We gaan naar Grieten. Ja, pas op. Ik heb minder woorden hiervan nodig. Ik denk dat wij heel duidelijk zijn best in de aanroende periode. En wij gaan altijd voor de meerschap en voor de dwarpen en voor uw inwoners. En daar zal de investering wijzen moeten. En daar staan wij achter. En wij zijn zien dat de investeringen in hele grootschalige prestigeobjecten stutsen worden. En daar ben we heel duidelijk in West. Dus structureel en verdubbelen. Absoluut. Dank u wel. Voor de Kameroppositie doe ik dit.
Nou ja, die Dwarpenwiekenfonds, dat is gewoon het goud. Laten we dat vooropstellen voor ons mierskip. Om die sterke mierskip en die sterke dwarpen en wieken ek om dat krijgt te gaan. Dus je dat ek het gewoon als een soort voegmiddel. Dat is in sterkte bijtje. Maar we moeten net vergeten van, ik vind het wel heel belangrijk, en dat vinden we de FNP ook, dat we eerst goed zien naar die evaluatie. Want we moeten wel zien van, is het heel goed besteed en wordt het op deze manier? Ik denk wel dat het een onjaagmiddel is, laten we dat vooropstellen. En om daar ook oren hielden vanuit de provincie, vanuit Nederland, wat dan ook, om daar wat extra's mee te doen. En dan kiest een win-win meidje. Dus ik moest hem vooral broeken voor de onjaging. En ik vind het heel makkelijk om te zeggen van ja, nou, om het wie je nou zegt, wie verdubbelen hem? Nee, je moet het eerst goed in zicht krijgen van je die uitspraak door. Ja, dat klopt, maar dan de coalitieonderhandeling, is dan de evaluatie ook klaar? Die is onderwijs, dus die is zo goed als klaar. Dus op het moment dat we dat, zeg maar, met die coalitieonderhandelingen aan de gang zijn, dan krijgen we dat ook in het oordragsdossier mee. En daar kunnen we zien van oké, van ja, wat had het nou voor te dienen en wat zullen we daar ook bij doen maken. Maar in ieder geval, FNP vindt bol van, dat we het bol een structurele opname doen maken. Nou, dat is goed, nee, de evaluatie is klaar en dan kan in de onderhandelingen meegenomen worden. Ja. Dank u wel. Dank u wel. Goed, Sjoerd. Nou ben je volgens mij touw onder uw dagen ronde, of niet? Ja, dat lijkt me leuk. Ja. We hadden van tevoren nog gepraat dat ze opspringen maten waar het 1 of 2 uurdagen wil. Lukt dat net, dan hebben we ons niet door de notaris loting. En dan wijzen we gewoon een partij aan die mij 2 oren of 1 oren uurdagen. Dus, we houden het eerst nog even. Iedereen die het uurdagen wil. Kom maar. Hier van de bij. En waar was erbij gaan? De heer Braaksma van gemeentebelang. Nou, dan komt het wel aan mijn kant. En doe daar 1 uur of 2? 1. Okay. Mooi. Nou. Eerste uurdagen. Nou, de uurdagen. Het gaat me erom, in de stemwijzer jouwt gemeentebelang op dit moment aan dat ze het in AZC binnen. Ik op Facebook, dus al die uitingen, geen AZC, geen AZC, geen AZC. Maar je bent al 3 hier, ben je van een AZC van 100 man in deze gemeente. Ik als je uitleg van de stemwijzers juist er een duidelijke nuance in. Ik vind eigenlijk dat een partij een duidelijke uitspraak moet doen. Best wel voor of in een AZC, maar je bent er net duidelijk over. Je hebt jou het vast signaal nog, dus mijn vraag is, ben je nou voor of in een AZC voor 100 man? Als dat nodig is, hè? Als hij wordt, hij moet komen. Wij zijn het in AZC. Nou, dat is duidelijk. In elke grutte? Nee, maar Claire, wij natuurlijk, wij hadden wel voorwerp van AZC voor 100 mensen. Hè? En dat is ook in die coalitieonderhandeling ben we op 100 uitkwamen. Dat we uw standpunt. Alleen ja, dat is ook te waaien alleen. Nou, verder in de tiert. En ik wat zei ze, die stemwijzer, ik heb van de week lang invuld. Dan kwam ik bij 2 partijen. Nou, we gaan geen discussie over de stemwijzer. Hè? Nou, daar staan de antwoorden wel heel vaak verkeerd in. Dus dat is, ik denk dat we daar wel eens een keer goed naar zien maken. Maar ik concludeer dat jij me gewoon eens bent. Ja. Of klopt dat net, uw dagen? Nou, ik vind het gewoon heel vreemd. Het raadslid van gemeentebelangen op dit moment zei het gewoon principieel, gemeentebelangen, wat is Friesland, is zwaar en AZC in uw gemeente, een Lietse AZC. Dat zeiden ze gewoon. En nou is het verkiezingstijd. Nou weten we dat de AZC een gevoelig thema is. Nou ben er in één keer partijen die zeggen van ja, wij zijn zin in de AZC. Maar wat zei ze in een maand na de verkiezingen? Dat is de grote vraag. Nou, mooi, dit stond op beeld, dus die kun je wel weer ompakken erbij, wat ik op dit moment zei. Nou, dat vind ik weer duidelijk. Ja, dan de uitdagen en de uitgedaagden, die ben het eens. Ik kan door net concluderen. Ja, ja. Succes. Ja. Wij je maar nou uitdagen, er werk je uitdagen. Ja, kom maar. Mark, jongen. Mark, waar was u uitdagen? Ik daag het CDA even nu. Het CDA? Ja. Geert? Nou, dan ben ik heel benieuwd. Mevrouw Skoorstra, het gaat over het volgende. Ik leesde in het verkiezingsprogramma van het CDA, dan mag ik het goed zeggen, ik citeer, wij zetten ons in voor het streven naar minimaal 1 volwaardig zwembad in onze gemeente. Nou vind ik die formulering sowieso al een beetje dat ik denk, ja, wat is dat? Wij zetten ons in voor het streven naar. Wat bedoel je daar dan mee? Maar belangrijker nog, ik denk dat de mensen in deze regio met name heel zenuwachtig worden van de formulering minimaal 1. Want er zijn meer. Dus mijn eerste vraag aan het CDA is heel concreet.
welk zwembad bedoel je dan met die minimale 1? Dus welk zwembad moet sowieso openblijven, wat het CDA onbelangrijk. Wij bedoelen maar minimaal 1 volwaardig zwembad, dat je dan een overdekt 24 meter bad houden in deze gemeente. Oké, dat is wel duidelijk. Dat bedoelt nog bad toch, dat kan net. Oh ja, het CDA viel er natuurlijk al aankomen. Wij krijgen jet dat de gemeente het contract op zijn had met het Paradieske. Nou, het Paradieske speelt in deze omjouwing een heel belangrijke rol. Bijen komen de simmers te zwemmen, de Rijn houden hun vitaliteit erop peil. En het gaat al net zo goed met de zwemveiligheid in Nederland in het algemeen. Zondag met Lubach hier direct een item, hoe echt een aanrader. Ja, dus dan denk ik van, is het CDA, want je scrollen op minimaal 1, daarmee zeg je dus eigenlijk echt van ja, die oren 2 sluiten is echt nog acceptabel. Let je dan het Paradieske varen of ben je wel bereid om daar eventueel als gemeente toch nog financieel in te investeren? Let ik daar eerst zelf heel duidelijk over wijzen? Wij zijn dat wel. Wij zien nou dat er een groep mensen is die dat oppakt. Die zit zelf wel naar te denken over de exploitatie. Nou, ik denk dat dat zo'n initiatief van onderop, dat het alleen maar te prijzen valt. Maar als je wel aankomt, nou ja, het zou samen best eens wijzen kennen dat de gemeente toch misschien bijspringen maakt als het gaat om verdwarsing van installaties. Dus mijn vraag is heel concreet, is het CDA er dan echt daar bereid? Ja, grote inleiding, maar de vraag is gewoon, met het Paradieske dicht of wie wil? Nee, het Paradieske, dat vinden wij ook een fantastisch zwembad. En wat wij heel belangrijk vinden, is dat zwembad... Hartje, hè? Ja. Ja, nee. In vergelijking met oorlogszwembaden, weet je hem echt wel, maar mijn eerste is het net al te druk. Maar wat wij bedoelen is, we willen sowieso die zwemveiligheid, dus dat vinden wij heel belangrijk. Want wij vinden dat echt een belangrijk item. Want wij hebben echt in het verkiezingsprogramma deel zetten dat wij schoolzwemmen echt belangrijk vinden. Dus bijvoorbeeld net schoolzwemmen, maar natte gym, hè, dat je het aanbieden. En dan moet gewoon een jaar rond een zwembad voor wezen. Dat vinden wij belangrijk voor iedereen. Het tweede is dat wij initiatieven van onderop heel belangrijk vinden. En als we dan zorgen, het Bruisend Hart in Halm, daar is het ook een zwembad wat van onderuit de meerskip deelzet wordt en waar het alleen nog de gemeente stiert voor de onkosten van de verwarmingsinstallatie. Dus als wij dan zorgen naar initiatieven van onderop en wij echt zorgen nou dat mensen opstaan voor het Paradieske en dat de gemeente nou echt een onderzoek doet naar verschillende exploitatiemogelijkheden, dan denk ik dat wij aan het echt wel komen tot een heel mooi voorstel dat het Paradieske echt wel blijven kan. Ik vreeg het me af, want als we dat onderzoek scheuren, over de vraagstelling in dat onderzoek scheuren, dan is dat wat is de maatschappelijke impact van het zwembad? Ja, dat is in mijn eigen een heel oren vraag als wat kost het aan? Hè, als we het nou weer op naaidogen. Dus ik denk dat wij aan vies te weinig die het oorhouden dat het onderzoek er is, om de mensen die dat nou oppakken nog een reële kans te aan. Dus ik denk, wij moeten jij erop inspelen. Ik denk dat we heel snel op inspelen kunnen, want er zit ik in het onderzoek dat het in maart al komt en er worden 4 varianten erop bestuurd naar beheersopties. Of exploitatiemogelijkheden. Dus het gaat net alleen de vraagstelling van het onderzoek gaat echt net alleen nog maar over van, is er maatschappelijke relevantie? Nee, die gaat volle breder. Die gaat ook voort af van welke opties binnen er dan om Maalkoor dit zwembad overeind te houden. En dat Maalkoor, dat is van de kracht. Want we weten al je dat het wel exploitabel wezen maakt. En we willen al je voor zo weinig mogelijk kosten daar ik zwemmen kennen. En ik weet nou dat een kaartje zo'n heel euro kost, in half kost of jou een heel. Nou. Oké. Dank hem dan. Dat weet ik niet. Nee, maar goed. Nee, maar dat is heel vaak zo. Daar wordt het met de oerheidshonden niet regelen. Net helemaal? Nee. Het onderhoud is voor de gemeente. Dat is voor het Paradieske is het onderhoud van de gemeente. En het onderhoud van Tallisbad en Dokkum is van de gemeente. Het gebouw zelf. Maar het beheer en de exploitatie, die lijkt nog bij Optisport voor beiden. Dus dat wil ik wel even vertellen. Alleen de feiten juist. Feiten moet juist wezen. Hoe dat het van onderop komt, dat het heel belangrijk is en dat we daar alles typen aan jammer, daar ben je het helemaal hoe is, de video is helemaal aan jouw zijde. Je begon hoe Halm. Ik denk van ja, viel ik dan toch, is dan eigenlijk jouw antwoord op de tweede vraag, want ik ga nog net echt een concreet antwoord jet. Is het CDA nou bereid, als er straks nou wel financiën vregen worden, om dat te doen, ja of nee? Ja, het CDA is wel bereid om daar financiën voor vrij te maken. Maar dan is het mij de meerskip. Uiteraard, hartstikke goed. Oké. Nou. Dank u wel. Mooi, dit gaat best. We hoeven nog net te beroepen. Je zit al je vertrappel in. Ja. Ja, tuurlijk. Ja. André. Ik wil er met BBB en VVD. BBB en de VVD. Nou, dit is mooi. En waar gaat het verhaal direct toe, wat ze er binnen? Ik ga ze kozen omdat we alle draaien op dit moment geen shit in de regie hebben.
Oh, dat is spannend. En dat bient je hem. Dat bent dus in elk geval. We hebben het daar wel eens een van de dingen die u zei. Al je bent die hier in de Zeelse is huisvesting. Oftewel wenterbouw. Juster hebben we een stuk lezen en hij mag heel lezen dat de gemiddelde prijs van huis gemiddeld op €450.000 zit. Dat maar een normaal ding, we net via de springen in Australië onder de €50.000 en dat start dus al naar de €250.000 maar. Als we dat willen, dan hebben we een creatieve en leidende rol nodig van onze gemeente. Wij staan weer verkeerd. Ik heb altijd geleerd dat we het benemen moeten. Wij gaan even opzijde. Ja, mij de schuld, maar want ik had er volle mee. Nee, hè? Nee, Ik het even om de positie, hè? Nee. Maar waar het om gaat, als we straks mooi met elkaar wol in de rij zitten, kan ik hem dan achter mij vinden om te zorgen dat die creatieve en leidende rol van de gemeente er druk wordt, ook als dat eventueel landbouwgrond kost. Oh, dat is wel een spannende vraag. Nou, vertel. Daar kunnen we heel duidelijk over zijn. Dan inderdaad, dan ben we het net eens. We zijn het wel eens dat we als gemeente een leidende rol hebben moeten in woningbouw. Maar dat wist je ontlever ook dorp, die inderdaad wel, waar de mensen, de jeugd, hingen, bleven wel, oudere Rijn waarom komen wel, daar willen we inderdaad van. En daarna is vrijstaande panden inderdaad ombouwen tot inderdaad appartementen of wat dan ook. Maar dus meer een broekmaatje van de locaties die erop binnen, die nou leeg stonden. In de andere kant, heel duidelijk, Geen landbouwgroen. Nee, geen landbouwgroen. Ik bedoel, hier had je de beste groen, ja, ik wil haast zeggen van de wereld. Die moeten we inderdaad daarvoor sparen. Dat betekent dat we daar de levens, of zeg maar, alles wat er aankomt van de landbouw, daar moeten we ons allemaal mee voeden. En dat is niet legeren, maar dat geldt door de hele wereld. En dat betekent, die groen, wat we koesteren. En dat is binnendijks, inderdaad, in daar we nodig. Buitendijks op de juiste manier. Maar de woningbouw, we zijn inderdaad voor woningbouw. Aan de ene kant laagdrempelig, maar dan moeten we de bouwvereniging meegaan. In het perspectiefprogramma van de VVD staat een straatje erbij. Ja. Dat houdt in dat dit de kosten van landbouw. Oh, dan maar weer bij de VVD wezen. Nou, dat hoeft net de kosten van landbouwgroen. Dat is absoluut net. En dat ben ik het ook maar bij de BBB mee eens. De landbouwgroen, die met landbouwgroen blijven. Alleen nog, want buiten deze ga je toch net bouwen. Dat sowieso net. En onze aardappeltelers, die willen dat echt gewoon houden. Die groen is gewoon goed. En hier en daar een straatje erbij, dat kost geen landbouwgroen. Absoluut net. Oké, waar wil je dat straatje dan gaan? Gewoon een straatje bij de wiek erbij. Ik bedoel, dat is net zo moeilijk. Sorry. Ik ben in de dorpen en in de steden ben zeker wel plakken te vinden dat geen landbouwgroen is. Even een goede ding. Dat is niet te makkelijk. Want als je de straatje bij doet, ontsluiten door een wijnweek, dat betekent dat er ergens groen opofferen met verwenningbouw. Dat is klopt, simpel. maar dat hoeft geen landbouwgroen te zijn. Dat hoeft geen geen natuurstroken wezen of zo. Bijvoorbeeld. Okay, nou, dat is wel duidelijk, hè? Maar ik merk wel een verschil in. Wij zijn aan die kant eens dat landbouwgroen broek, het broek wordt voor wenningbouw. Ja. Deze kant wel. Nou, even goede dingen. Ik vind die landbouwgroen iets hartstikke belangrijk voor de kant van Friesland. Daar ben we het hartstikke mee eens. Alleen nog, waar het om gaat, waar stellen we de prioriteit? Op dit moment is er gewoon een groot tekort aan wenningen. Dan moeten we ergens prioriteiten stellen. En als dat dan een stukje, nog een stukje landbouwgroen is, ja, sorry, maar dat is een prioriteit die we ergens stellen moeten. Nou, ik jar je bijna, net maar- verkeerd bedoeld, maar bijna Rob Jetten met zijn zien steden in het land. Had dan het idee dat er een nieuwe staatje in dit gebied komen moet? Ik bedoel, wie stond dat net zo? Even een goede ding. Wij houden ervan om binnen de grens van een dorp of van een stad te bouwen. Daar maken we creatief omgaan, daar maken we splitten en weet ik wat. Maar op een gegeven moment komt er een einde aan. En jonge mensen, en maar niet alleen de jonge mensen, maar alle mensen willen graag binnen de omgeving, binnen de regio, op de oude wenning en zo. Wij worden in verband met de krimp van de werkgelegenheid, et cetera, en voor de zorg voor de ouderen graag horen, dan moeten we consequenties nemen. En dan moeten we wel zorgen dat er optie is en mogelijkheid tot wenningbouw. En dan daar zit ik net te wachten in, ik weet niet hoe het bij de rest is, op grote appartementencomplexen van Withoorn. Nee, maar het is wel duidelijk. Vol landbouwgroen gebroeken, net landbouwgroen. Nou, dan is dat... Die andere partijen liggen in het midden, dat kennen we in Dokkum nog wel eens een keer discussie over. Ja. Misschien komt dit wel weer om. Wij dagen net iedereen hieruit, dus we gaan nou naar de volgende. Koonstra. De heer de Boer van Semmel hebben we het nodig geworden. Dat is populair. Nou, populair weet ik net.
Maar in ieder geval, hier nodigt het me wel uit. Want hij weer wel heel stijlig nou iedereen van krijgt van ja, Dwarpen Wiekenfonds vinden we heel wichtig. Ja. Daar willen we goed op inzetten. Absoluut. Het Paradieske Junior krijg ik wel een symbool, dus daar ook sterk voor inzetten. Maar kun je me dan vertellen waarom ze in november tegen de begroting gestemd had en net mijn alternatief begroting kwam is om juist de Dwarpen Wiekenfonds, om die goed stelling te gaan en ik dit Paradieske die stelling te gaan. Dat kan ik heel duidelijk uitlezen. Wij hebben tegen de begroting gestemd om de simpele reden dat er enorm bezuinigen worden op het sociaal domein. Dat vinden we een heel kwetsbaar gebied. Dat gaat om mensen die zich in een hele kwetsbare positie bevinden. En het college zei, wij kunnen wel op bezuinigen. Maar de onderbouwing wie eigenlijk zo goed als Leeuwis maar op is blauwe eigen. Dat wie in één regeltje tekst. En wij hadden toen zijn, wij zijn er net van uitzoeken. En de reden is dat wij net maar een alternatieve begroting kan binnen. Is dat het systeem simpel waar je zo net werkt. Omdat het voor u als gemeenteraadspartijen onmogelijk is om zelf een begroting op te stellen. Dat Safir ben ik het met jou eens. Maar je hebt dat natuurlijk altijd aan mandateren kunnen. En je hebt er altijd in ieder geval derde richting in aan kunnen waar je vastien. En ik denk ook dat het nou heel makkelijk is van ja, je zegt van extra yielden, oké. Maar stel, als de meerderheid van die gemeenten die gewoon zijn dezelfde redenatie dan jou, dan heeft er net een begroting in Noord-Eerst-Friesland West, dan heeft het bestuurloos West en dan heeft we een probleem hoor. Ja, dat is Oké, maar wat de kiezer hier maar, hè? Want die wil graag kiezen kunnen van waarom wil ik nou op FNP stemmen of op Zin of op iedere andere partij. Waar gaat het hier om, Bert? Dat is gewoon heel simpel. Op het moment dat je er nog net mee eens bent, maar je wilt duidelijk gewoon waar je wil willen en ik de boeten brengen en net zo met je instemmen. Nou, daarop reagerende, dat hebben wij gewoon heel duidelijk dienen. Wij hadden meerdere jongen hoe de begroting hadden. Toen hebben wij als Zin meer als duidelijk onjong hoe wij daar hoe denken. En het gevaar wat de heer Koonstra je nog schetst van wij zo'n dan geen begroting gaan kennen, dat is een totaal theoretisch gevaar. Omdat natuurlijk op voorhand, want zo werkt de politiek ook, al lang duidelijk wie dat er een meerderheid wie. Dus ja, dat is in mijn eigen net realistisch. En als het college onvielt hier dat er geen meerderheid west wie, dan gaan ze de begroting natuurlijk zelf ook net zo op de agenda zetten. Dus dat is een gevaar, dat gaat nooit bestaan. Oké. Ik vind het wel te makkelijk, maar dat los even. Maar misschien is het van de nieuwe coalitie wel een uitdaging. Nou, het kent echt in de foyer, ik wil je maar even. Dat doe je maar even, want wij komen hier natuurlijk, want die feiten kennen wij ik niet al heb. Nee. Nou, wie? Komt u maar. Waar was de uitdaging? Ik wil graag de FNP uitdagen. Oh. Werd iets voor Steenbloek en... Ja, dan krijg je het heen en weer, hè. Ja, valt daar. Maar dat wist Bert nog net. Dus. Daarom ben je weer, hè? Precies, ja. Even nog een toske viel. Want ik zorg in het verkiezingsprogramma van de FNP en ik in de socials die je maakt, dat je steen voor tradities. Heel waardevol, vindt CDA ook. En een van de tradities die je benemen, dat is het ophelding van oud papier. Dat is een traditie, vindt. Oh, dat is Buzik, een heel mooi onderwerp. Ja. Nou ja, dat is voor jou nog steeds een onderwerp, want wij hebben nog steeds geen eenduidig afvalinzamelingsbeleid. Maar mijn vraag aan de FNP is, hoe zorg je hem dan dat van die traditie van het oud papier, hoe verhoudt hij zich tot een eenduidig afvalinzamelingsbeleid? Nou ja, als je hebben uw traditie, mevrouw Schoolstra, voor het CDA, dan zoek je graag een keer meenemen willen. Nee, in ieder geval die dwarpen daar waar het gebeurt. Dat gebeurt met een soort dwarpen. Laten we dat vooropstellen. In het donkerdeel 24 en in het verderdeel 12. En daar zie je gewoon van dat mensen maas één keer in de 4 weken mijn ander het verhaal ophelden. Daar bepaalde sociale cohesie hebben en dat heel wichtig vinden. Ja, maar mijn vraag is, kan die traditie dan bestaan blijven als we echt eenduidig afvalinzamelingsbeleid hebben willen? Hoe zorg je dan die traditie daarin waarom? Wij zeggen van op het moment, maar ik weet waar je naar toe willen, van oké, op het moment dat je met die vangdoelstelling aan de gang willen, we gaan nog een reportage en dan hebben we goed zien kennen dat het een minimaal is, zeg maar, waar het oud papier in zit, oftewel van, dat zit erin. Wij gaan ervoor om te zeggen van, om die vangdoelstelling te halen, willen wij voor de GFT, oftewel die green, waar zo'n 50 kilo nog van de 130 kilo restafval in zit, die willen wij eruit halen. En wij blijven zeg maar, van het oude papier af, maar wij vinden het heel wichtig dat het in ieder geval bestaan blijft, wij doen dat voorop stellen. En wij zorgen echt van dat het maar 1,4% is van het totaal aan afval. Dus wij vinden eigenlijk van, ja, je kunt zeggen van, ik ga voor efficiëntie, maar wij gaan dan voor de gemeenschap. Ja, en het CDA gaat echt voor de gemeenschap en het CDA gaat voor alle verenigingen. En wij zorgen nou het oorzicht wat wij gekregen hebben van de gemeente Periferie al, 2023 weer het oorzicht er al, dat er maar een heel select aantal verenigingen gebruik maakt
van die papierinzameling. Dus op alle orenverenigingen, daar ging gebruik van maken kunnen. En die zijn dus ik net barren kunnen. Oké, ze doen het werk dan echt net, maar ze krijgen de kans echt net. Want er zit totaal geen verhaal onder hoe je eerlijk daar komen kunnen om echt papier inzamelen te kunnen. En daarom hebben ik zei Melko, wij willen een verenigingsfonds koppelen aan het eenduidig inzamelingsbeleid. En nou wil je toch die traditie voortzetten blijven, zonder dat er iets komt met een verenigingsfonds. Dat jij ik jou nog ook zeggen. Dat ga ik nog net zijn. En dan keek ik bij waarom dat ik het net zijn had. Want ik had het door de verenigingsfonds honger. En als je ook goed het verkiezingsprogramma van de RWP lezen had, dan keek ik zien van dat we in ieder geval voor een verenigingsfonds gaan. En dat is net alleen een ophelling van papier, maar dat is ook ophelling bijvoorbeeld voor oordingen, het grieën en wat dan ook. In ieder geval in het dorp. En dat staat erin. Dus daar zit dus het nuance verschil. Dat je zegt van traditie maar blijven, maar dat is koppeld aan het verenigingsfonds. Begreep ik hem dan goed? De verenigingsfonds is heel wichtig, want dan ben ik het met jou eens, je moet die verdeling maken. Maar wat jou willen, zeggen we van, we willen dat oude papier en weer ophellen laten, voor die 24 verenigingen in het oude dongere deel en die 12 in het verwijderde deel. Daar ben ik het net met jou eens, want die traditie willen we vasthouden. Maar dat is een hele wichtige. En ik wil je er wel een keer uitnodigen om daar mee te nemen en een zien te laten van wat hij leeft. Ja, Zo zou de kiezer het nou wel snappen? Nee, want nee. Komt er nou eenduidig een inzamelingsbeleid of Ik niet? ga nog wel een hele simpele vraag. Wij zitten hier in Oud-Kalmeloon. Ja, maar ik vraag je mij weer de blauwe container horen. Maar we hier een blauwe container houden. Wij moeten eenduidig afvalinzamelingsbeleid hebben. En dat maakt wezen dat je op de beste manier het afval inzamelt, zodat je zo min mogelijk restafval houdt en dat je het op papier goed scheiden kunnen. Dat is één ding. En wij willen graag dat die verenigingen net de dupe ervan worden. Nou, en daar hien wij een motie, is er ook helemaal naam worden in de riet. FNP had die motie steunt. We gaan een coalitieakkoord op met de FNP. Waar ook in zit wij van een verenigingsfonds gaan en een eenduidig afvalinzamelingssysteem. En de wethouder had ook nog eens, of het college had ook nog eens bevestigd dat ze ermee aan de slag gaan. En dan lees ik dan toch tot mijn verbazing dat de FNP die traditie eventjes, hoppakee, die kant uit stuurt. En dan denk ik, ja, dan snapt de kiezer het net meer, want wij hinder al een afspraak om maken. Nee, we zijn al 4 jaar mee bezig. Dat is net weer. De gaat goed stikken in het coalitieakkoord en dan kijk wij waarom zien van die vangdoelstellingen, die zo'n ziekje, er zo'n rapport komen en vanuit het rapport wijst die goed in de brief van het college wij en die zo'n in maart, april, mei, juni, zo die wij waarom komen, maar er gaat nooit in het coalitieakkoord staan dat we voor die vangdoelstellingen in. We gaan zijn van wie gaan dat onderzoeken en dan komen we waarom richting Rieën. Dat wie. Ik kijk hier een spannende coalitieonderhandelingen. Dat weet ik zo. Ja, maar ik maak me zwaar om in blauwe containers, Stef. Ja, ik, maar ja. Maar dan, jou wil de blauwe container houden, begreep ik? Ja, het heel hard Kalmeloon wordt graag horen, want hij is in die harde situatie zitten. Is goed bevallen, die blauwe container. Zo nooit weer roos willen. Dankjewel. En even zuus wordt het oud papier dan ik nog beter inzamelen dan als het net zo is. Dan verdwijnt er een mooi in een griezenbak. In de eerste stelling, maar we hem eruit halen. Ja. Maar mooi dat je hem er even op pakken. Ja. Dank u wel. Dank u wel. Heb je nog tijd voor nog hier een debat? Ik vind het hoe lekker het Ben. Ben zei het van welkom. Ja, we hebben nog hier. Nou, dat best nog net west. Of om er even op praten. Maar misschien daar ze mij wel uit, we zullen zien. Nee. Nou. Dan kom ik daarna bij die. En dan waar hebben we nog meer net hoor? Dan doen we die volgorde. En dan vragen we om Ben, want die zit bij de tier, dat we tier genoeg gaan zitten. Dus, waar was u daar? Ik wil graag meneer Vogels zijn, van Liberaal Matthias Friesland. Aha. Die gaat je nog een paar keer wijzen. Dan staat er aan de andere kant. Ja, zo beginnen we even, ja. Maar we goed staan voor de camera. Ja, sorry. Ja. Geen keuzes. De zaal moet er net mee bemoeien. Dit is een uitdaagdebat. Wat is de uitdaging? Ja, nou zo'n jou denken het geëikte onderwerp waarin dat we heel duidelijk verschillend binnen. Maar ik wil het over iets heel oors hebben. Over iets wat ik helemaal net zien kan ben in het verkiezingsprogramma van Liberaal Matthias Friesland. Ik ga het verkiezingsprogramma lezen en daar zijn een aantal zaken in die ik wel Corinne vinden. Ik compare heel duidelijk net. Maar wat ik volledig mis in het verkiezingsprogramma van Liberaal Matthias Friesland, dat is, wat vind je van zorg, van wolwezen, van onderwijs? Ik lees er niks over. Ik vind dat heel kwalijk. Zat ik je een verkiezingsprogramma lees, is uw gemeente een bedrijf. En dan denk ik, volgens mij is een gemeente
de mensen die erin waaien, die maakt mij elkaar dat het een gemeente is. En we kunnen pas een zo'n economie hebben, als we sterke gezinnen hebben, als we goed onderwijs hebben, dat er pas wordt op mensen die zwakker binnen. Ik zie er niks van waarom in een verkiezingsprogramma. Wat voor reden had dat? Nou, eigenlijk is de reden heel simpel. Als de mensen nu volgen gaan, de laatste 4 jaar, dan weten ze hoe we erover denken. Dat we binnen van goede zorg voor de mensen, dat het echt betelbaar is. Dus squal moet goed verzorgd worden. We zijn echt voor. Maar het staat er net. Nee, maar moet je opschrijven wat bekend is, wat duidelijk is, wat al. Ik verwacht van jouw partij. Jouw partij had ouder dan hier net heel duidelijk hoe ze denken over mensen die je net geboren binnen. Dat wil je oren wel deel zetten. En dan denk ik maar, met uw eigen inwoners, daar hebben we het nu over. Mensen die hier al waaien, onze gezin, onze squalen die je stenen, onze ouderen. Ik lees er niks over in je verkiezingsprogramma en dat is dus goud. En nu pakken we alle verkiezingsprogramma's bij elkaar. Ja. En dan pakken we de zwaargen, dan pakken we de squalen van alle partijen. En dan kun je het eigenlijk in de pien gewoon bijna op elkaar plakken, want het is alweer hetzelfde. Waarom zouden we het dan opschrijven? Wij willen alweer... Ja, het dat alle... is... Nee, maar... Nou, maar jou vraag je mij, hoe denken we erover? Ja. Wij denken er heel simpel over. Wij willen de beste zorg, maar het moet betaalbaar Maar worden. het staat net in je programma. Maar dat blijkt toch hoe wij de aanronderen om besluiten hebben. Dan hier jou echt niks zeggen hoeft door een AZC, want dat ga je de aanronderen nek van de daken raken. Wij hadden... Ik wil graag van jou jaren. Nee. Ik wil graag van jou jaren waarom als het er net in staat dat jou het zo belangrijk en zo vanzelfsprekend vinden. Want volgens mij zitten we hier beide als leesloeker en hebben we beide idealen voor uw groengebied, maar zeker voor uw inwoners. En dan vind ik het een heel gemis van je partij dat het er net in staat. En er komt nog bij een partij die het heel goed bezig is met de centen, met de economie. Dat staat jou ook de prijs en dat meen ik serieus. De helft van de gemeentelijke begrutting gaat naar zwaar wolwezen en onderwijs. En toch kiest hij hem de partij voor om daar helemaal neer toe te zetten. Vind je dat net spietig nooit je erachterna zou waarom sjoggen? Nee, wij hadden verkozen om per Rutte onderwerpen bij de kop te pakken. En dan vind je wolwezen net in bij. Zeg, mag ik nou ook even niet praten, dat is wel zo fatsoenlijk. Zeg, een groot gedeelte van waar je toe gaat, de zorg en squalen, daar kunnen we van alles erop schrijven. Maar dat is gewoon geoormerkt geld. Dat maken we gewoon uit, Jan. Dat komt gewoon van het Rika, dat is gewoon oppassend zet. Daar kunnen wij wel van alles oors mee willen, maar zo werkt het gewoon niet. Dus Joost zegt dat de helft van de gemeentelijke begrutting, dat je daar niks voor op hoeft te schreeuwen, want dat is alle keer oormerkgeld en iedereen weet wel hoe je erover vindt. Volgens mij gaan we het hier over het wezenlijke deel, over het hart, over de kern van onze gemeente. En dat zijn uw inwoners. En dat is uw jeugd, die hier goed onderwijs volgen moet. En het is uw ouder waar we goed te passen, maar de meesten niet kwetsbaar binnen. En Joost zegt, nou dat weet iedereen. Mevrouw Vellinga, wij vinden elkaar op die onderwerpen, want daar verschillen wij net in. Wij zijn echt voor goede zorg, wij zijn voor goede school. Het moet al je betelbaar wezen, dat is ook een van de problemen natuurlijk. Alleen, ja, wij hadden verkozen om dat net op te schrijven, omdat wij vinden dat mensen kunnen weten hoe wij daarover denken. Maar dat, ja. En dat kan ook van die andere onderwerpen klopt, maar wij hadden wezenlijk verkozen om een paar grote onderwerpen op te schrijven en de rest net. Keuzes. Jouw weerstand in een AZC is groter als jouw leven voor je eigen inwoners, want daar kies je meer voor. Ja, en dat vind ik jammer. Nou, dat is natuurlijk grote onzin. Juist wij, uw weerstand van een AZC en dus weerstand van het zin te volle statushouders, is juist om uw eigen inwoners de kans te gaan. En om de kosten naar beneden te halen. Heel simpel. Laten we eerlijk zijn, mevrouw Vellinga. De statushouders kosten u ook een bultcenten. Krijg je van het Riek? Ja. En ik ga jou direct nog zeggen, wij zijn in een AZC. Hij jou binnen een keer jij bij Ede geweest als rietslid, ik kijk. Dan ken je jou in jouw eigen taal, de taal van jouw hart, in het Fries zelfs, maar je zweren of beloven dat je horen zullen onder de wetten die in dit land gelden. En volgens mij is de Groenwet en de Spreidingswet nog steeds geldend in dit land. Dus hoe wil je überhaupt jezelf installeren laten als je nou al zegt, ik ga me daar net toen horen, ik ken daar net bij. Nee, maar Denk ik net dat je hem er voorbij moet komen. Mooi. Dat weer een duidelijk debat. Hier een afspraak maken. Dan maar eens komen. Ja, maar een beetje roem. Ja,
Ik wil de heer Damstra wel graag even van. Ik jij ook krijg steeds hoe de roemwij van Woonswerd. We moesten luisteren naar de mensen. En dat moest dan aan gang. En ik ben heel benieuwd hoe je dat feilsje. Nou, in 2010 is het eerste onderzoek geweest naar de Roemweg in Waanswerd. En later is er nog eens een keer weer een onderzoek geweest. En daar is heel beschikbaar gesteld door de provincie en door de gemeente om dat op te pakken. En daarna is besloten om dat weer oost te doen, omdat bleek dat een oortraject dan beter was dan dat het in eerste instantie de lei. En daarna is er gewoon nog niks meer gebeurd. Tenminste, is dat mij uit de stukken bleken. Nou, volgens mij is Rie en uw college daar heel erg voorspoedig mee bezig geweest. Wij vinden het ook heel spijtig dat er nou weer in het verkiezingsprogramma moest. Ja, laten we dat voorop stellen. Alleen het luidt dus wel in de provincie. De gemeente is klaar. De centen met het kleed, alles wordt klaar. Alleen het nooit is het verschil van inzicht. Je kunt zeggen van wat de provincie wil, alleen stoot je een ondernemer op. Wat zei je? Je kunt de keuze maken wat de provincie graag wil, dus dicht bij het dorp Dijl. Alleen dan sluit je een ondernemer op. Dan maakt die van de pleet. Je kan wel een stuk binnen. Wat al klaar of wat. Dat helpt net. Dan eindig je midden in een stuk longen. Oké. Maar je geen tracékeuzes maakt. Nee, maar ja, oké, maar er leidt nog een stuk geld van de provincie had een stuk geld in Lutsen. En er leidt een stuk van de gemeente. Weet je niks zeggen, jongens, we betaal jezelf als gemeente wat meer bij. Ja, en dan wat minder naar de gemeente Hoesta, wat op 20 miljoen staat. Dat is ook een heel mooi, maar dat is een oordiscussie. Alleen dan ga je dus een beetje op lange termijn. Dat een oren yielden. En de yield is geen probleem. Het luidt op kleed, de provincie loopt de keutel waarom. En die wil dus een ondernemer uit zijn hoerza. En Jo zei van de maat het maar ondergang, dan loopt je dikker. Nou, ik heb de VVD zeggen van we moeten wat doen en dan moeten we wat yield zien horen. Precies. Dan ben ik heel benieuwd bij dat yield waar komen maat. Uit de reserves? Die binnen er wel mee. Zolang er nog wat in zit. Nou ja, in ieder geval, er moet wel wat meer, je kunt dat wel meer sneller oppakken. Tenminste, beziek je dat meer bij de provincie dan Delta lezen. En beziek je dat nog wat sneller van te krijgen. Want het is nog van 2010. En dat is later wel, in 2016 is nog weer een onderzoek geweest. Maar we zijn nu 2024, we zijn nu, of 2026 inmiddels al. We zijn al 10 jaar verder. Het is betreurenswaardig, maar ik begreep dat we maar aardig vinden kunnen om te zeggen van de provincie druk zetten en gas aan. Alsjeblieft. Oké, nou. Nou, want hij is het eens, dat is mooi. Waar heb je nog? Waar wil nog even? BBB? We hebben dus een grappel nog, ja dan. nog. Oh, sorry. Was het eerst? Of? Nou, dan is het eerst. Kom maar. Kom erbij. Waar woest u daar? Nou, ik wil zozeer u dagen. Ik zou graag op visie met mevrouw Vellinga. Ja. Als dan een slokje water gewoon. Nou, ik bied net. Ik ook net. Tenminste, daar ben ik zelf van het zorgen dat ik net bied. Links, rechts. Ja. Wij hadden altijd een hele prettige samenwerking gewoon al een periode ik daarvoor. We kunnen elkaar heel goed vinden op vooral sociaal domein en op visie daarin. En daarom denk ik van dan maar wat dan ik hoor hoe je jou de toekomst hebt, want je bent heel duidelijk in wij ook hoe we dat jury in relatie tot zorg en een nood die daarin is. Dat delen we maar elkaar. Toch hebben we Aro in een periode toch wel een kaaskaf-methodiek hanteren met in het sociaal domein, wat eigenlijk heel pijnlijk is. En ik ben eigenlijk wel heel benieuwd hoe je dat jury in de toekomst en hoe zich dat zal verhouden in de toekomst. De investering die je bereid binnen vanuit de rol van de ChristenUnie, om daar toch nog iets meer in te investeren dan de Aro periode mogelijk is, best misschien. Nou, ik denk dat het meeste investeerd wordt, maat, denkt uw partij in preventie. Op alle gebieden, als het haast toe zoens, voor jong, voor oud, de fysieke zoens, maar ook de mentale zoens. Hoe meer mensen als we aan de vakkant helpen kennen, dus al heel in het begin, ben, mijn verlichting, oudere mensen ook meer in de thuissituatie,
meer in het dorp zelf activiteiten van zodat ze een stuk eenzaamheid voorkomen kanst, zodat het eventuele schuldenproblematiek onder het licht haast, als we aan de vakkant investeren in preventie, in jeder signaleren. Dat is beter voor het welwezen van de mensen, voor de gezin, voor de ouderen, voor de band. Maar het is ook beter voor de beurs. Want de centen die er binnen, ik wil dat we oneindig zijn, dat hebben we net. Maar het is voor uw partij heel belangrijk dat het geld wat er beschikbaar is vanuit het Rijk, dat we daar ook zo volle mogelijk mensen voor helpen kunnen. En het welwezen van de mensen staat voor u altijd bovenaan. Net het kostenplaatsje wat erbij zit. Maar jou en ik ben het denk ik ook eens dat we zeggen, voorkomen is beter dan genezen. Dus hoe meer als we in provincie steken, hoe minder centen als we uit hoeven te gaan om dure trajecten. Maar ook hoe minder mensen als er binnen die het Safir zakje, geestelijk of lichamelijk, dat ze dure trajecten nodig hebben. Dus het mes snijdt aan twee kanten. En wie willen teruggaan, ook op dat gebied. Om goed aan de provinciekant te zitten, maar ook onder door klapje te blijven in Den Haag van hey jongens, het gaat hier om mensen. Geld erbij is altijd beter, want hoe meer geld, hoe meer mensen je helpen kunnen. Je had dat antwoord op die vraag, Griet. Maar ik ben daar heel nieuwsgierig naar hoe mevrouw Vellinger dat dan schudt. In relatie, want de preventie ben ik het helemaal mee eens. Daar lijkt een grote rol. Dat hebben ik altijd dienst, zij is dat ik ontwikkelen. Maar er is ook een grote groep mensen, die groep wordt alleen nog maar groter, die ondanks preventie toch, en dan wil ik het even nog weer iets specifieker maken, want wij kennen dat potje voor onze jonge mensen, voor beren en voor jeugdigen. Er is momenteel echt maatschappelijk, en dat zullen we echt ondersteunen. Van een week zie je er echt wel van dat er van alles op de social media gebeurt. En dat er heel veel is waar wij eigenlijk als volwassenen en als rietsleden helemaal geen zicht op hebben. En ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd hoe jou dat zo'n zien, hoe jou daar invloed vanuit preventie op wonen uitoefenen. En dan hak het over snapgroepen waar alles jongeren in zitten. Dan hak het over Insta, dan hak het over Facebook, waar iedereen alles op kan zetten, waar van alles in gebeurt, wat heel veel schade aanricht. Ja, dat ben ik helemaal mee eens. Dat die signalen komen ook bij uw partij natuurlijk binnen. En ook daar is preventie waar, ja, het has als het toverwoord, maar wie het maar het toverwoord. Maar dan is het juist extra wichtig dat we als gemeente dat financieren, waar de BN komen, met de jeugdwerkers, met de GGD, de GGZ, met de mensen op de squaal, het squaalmaatschappelijk werk, met de taggongen binnen, met je ben berikken kennen, mensen die wel de taal en de leefwereld van de band spreken, die jou en ik, gezien uw leeftijd, misschien is dat net doen, maar ik praat wel van mezelf. Maar het is belangrijk dat we manieren vinden dat we als gemeente geld investeren in preventie, ook speciaal voor jeugd, want dat is een heel oortype zorg en verlichting en preventie als voor de ouderen of van mensen in de schuldenproblematiek. Maar wij dus dan zo dus in de toekomst eigenlijk, want we hebben wel eens wat behouden, vind ik. En wij zijn vanuit de Partij van de Arbeid misschien iets progressiever daarin. Dan zo'n eventueel in een toekomst te mobiliseren wijze dat er iets progressiever wij daar ook op anticiperen op moderne ontwikkelingen die er binnen. Want die gaan sneller dan wat wij gaan. Wat uw partij betreft, zullen we dat meer als toejuichen. Dus ik denk dat we wat daarin vinden. Dank u wel. Dat is mooi, Ontijn. Goed. Dan hebben we nog Ian, de BBB. En dan ben we... Ja. Wel 2 dagen. Ja, dat is mooi. Daar horen we van. Waar maar we... Peter Damstra. In D66. Is dit weer een beginnen zo'n ding? Nou, inderdaad. Nee, nou, dat is misschien één punt. Maar aan de andere kant, je partijen zitten wel in het kabinet. En wat ik nou graag even onder orde stel wil, is iets wat is al je record. Dat is een munitiedepot in de Kolmerwaard. Het is een depot die daar komen moet. Het besluit is nam, om zo maar te zeggen. En daar ben we aan de ene kant, zeker in deze onzekere wereld waar we nou in leven, denk ik een noodzakelijk traject. Alleen wie u zorgen daarvoor dat de bevolking meenam wordt, zorgen over het toerisme, zorgen over extra bewegingen enzovoort. En we zijn heel benieuwd hoe steeds maar de partijen die dan, nou, ga ik vanuit ook in de raad komen, naar hoe denken, in combinatie steeds maar met het achterland wat in Den Haag zit. Omdat dit toch punten binnen die inderdaad landelijk besprutsen worden.
waar uw gemeente enorm volle invloed op had hoe de uitvoering is. En dat kind dus wijzen mee de bewegingen, zeg maar rondje rond het Lauwersmeer, dat trok denk ik in. Aan de andere kant is het zo dat er yielden extra vrijkomen, dat die besteed worden in de dwarpen, daar waar de overlast is, dat daar enorm goede bewaking op komt. Hoe is je gedachte erover? Nou, de vraag is stelt. Nou, het antwoord. Ja, allereerst inderdaad, we zijn eens dat het in Den Haag besloten wordt en net in Dorm. Van de andere kant, ik denk dat we hoe mooi elkaar wel eens zijn dat we voor de veiligheid van ons land en van de rest dat het noodzakelijk is dat we zeg maar bewapening, hoe erger het ook is, en dat er echt munitiedepots bij hebben. Wij vinden vanuit Matthias Friesland vinden wij dat daarvoor wel de veiligheid garandeerd wordt, maar van het plak wordt opslaan wordt. Dus morgen dat had met verkeersveiligheid te maken, maar dan hebben we alle veiligheid te maken die erbij hebben. En dat is vooral, denk ik, voor uw mensen en voor uw gemeenschap wichtig. Nou, de tweede uitdaging. Ja. Het is ook heel belangrijk dat er communiceerd wordt. Dat er met de mensen die in de buurt van waar je goed overleg mee West is of komt, hoe de invulling daarvan wijzen zal en dat men dat gewoon goed volging gaat. En dat dat de gemeente riet er gewoon goed bovenop zit dat het er gebeurt. Nou. En daar is de basis. Ik denk dat die basis inderdaad hetzelfde is als die weersbasis. Maar als de meesten meenemen, meestal ook een wichtige besluiten. Nou, besluiten bij NAM. En nu is het uitvoering, maar in de uitvoering hebben we als gemeente straks echt een hele protte invloed op. En die invloed moeten we inderdaad daar brengen. Daar waar de mensen nog steeds, oké jongens, het komt er, maar waar er ook goed vol bij. En ik denk dat dat wichtig is en de veiligheid, zowel voor het munitiedepot zelf, maar ook voor de veiligheid daaromheen. En of we nou mee de verkeersbewegingen te maken had, of inderdaad dat de boer niet meer uitrijden kan, omdat er niet meer op dat land mee. Dat is een traject die we heel goed in de gaten houden moeten. Ik denk dat je niet een kant begrip. 100% in bent. Nou, ben ik blij om. Jij krijgt aan je linkerzijde dat ze hier 100% toe eens binnen. Hoe is het bij de VVD? Klopt helemaal. Ben jij mee? 100% eens? Nou, inderdaad. Ik ben blij dat we dezelfde trajecten... Nou, je had er even een hoor, maar weer met eens mijn kwam er hier. Nou, mooi. Dank u wel. Wij moeten... Hij bloedt steen. Lisbeth. Dit is de laatste. Want Ja, het is eigenlijk net, eigenlijk wel even ter aanvulling. We hebben het over het wijkenfonds gewoon. Ja. En dat vond ik heel mooi om te jaren over die snippersubsidies. Ja. Die snippersubsidies, wat houdt dat precies in? En ben dat dan de subsidies die onvregen worden om een deel van een investering waarom te krijgen bij de gemeente over iets wat in het dorp gebeuren moet, of is een snippersubsidie wat oors? Nou, wat de US-partij vooral om zit te denken, er zijn bijvoorbeeld subsidies voor dwarpsfeesten, er zijn subsidies uit een dorp, activiteiten voor jongeren organiseren wil, als ze activiteiten voor ouderen organiseren wil. Er zijn een hele grote subsidies die het heel specifiek voor één ding binnen. Dan binnen sommige dwarpen, nou die gaan het elke keer dwarpsfeest. De zijn dwarpen die zeggen van, nou wist, stel nou hin dat we al die snippersubsidies bij elkaar doen. En dat we dan zeggen van, de pot is volle grutter. En we houden de dwarpen minder regels, wat ze zich uit wat ze kiezen kunnen om gebruik te maken van die pot. Dan kan elk dwarp zelf bedenken, wil ik dit hier subsidie onvregen voor mijn dwarpshuis of voor een speeltuin, of wil ik het misschien gebruiken voor activiteiten van de jongeren, of dat we daar dus dwarpsfeest voor. Of wie had het hier een dwarpsfeest, nou wie zijn er weer wat oors mee. Er zijn een hele protelietse potjes, als we die bij elkaar doen, en we doen die daar alle bij in, en we zeggen wie maken er wat minder regels bij, zodat de dwarpen vrijer binnen om te kiezen hoe ze die centen gebruiken. Dan is het minder belastend voor die vrijwilligers in die dwarpen die het wat voor hun dwarp doen willen, want de regels zijn minder groot. We gaan meer centen in die pot, het kan vrijer uitjong worden en de dwarpen kan volle meer naar hun eigen identiteit zelfstandig keuzes maken. Waar willen we de centen van gebruiken, zonder dat we als gemeente daar de volle regels aan oplezen. Dat betekent dus dat uiteindelijk het yield wat er voor beschikbaar is, wat er nou voor beschikbaar is, op een andere manier invuld worden, maar dus de regels daarvan verhoren. Ja. En dan kan het op een andere manier invuld worden. Ja. Nou, dan ben wij het eens. Nou, wat mooi. Ik al wel. Nou, wij kennen je van een coalitiemaatje, Stef. Ja. Nou, we straks maar even in de achterkamer hier. Hè? Mooi. Dit wie het verkiezingsdebat. Ik doe eerst even de zakelijke dingetjes. Ik wil even de plaatselijk belang van Kalmersweg bedanken en de Treien Dwarpen.
Jim, bedankt voor de komst. Zometeen hebben we in de foyer nog een drankje op je eigen kosten. En wij zwaaien voor de bitterballen. Nou, hoe ik de partij even naar voren, want Jim had natuurlijk het hele jong ontwit west. Dus ik wil even een grote, naar voren komen, even een groot applaus. En heel veel succes wens je. Zometeen. Ik zie even als je nu het zegt. Nou, bij Matje. Best nog net genoeg in beeld geweest. Nee, denk ik na. Ja, dat ben ik. Maar ik wil je in ieder geval oproepen dat ze hier wel goed komen, al die kleurenjaskes om te stemmen. Maar jou dat ik trouw en liet je in Ben ik stemmen. En dan zie je zien wat we hier na 18 maart mijn kwam er in gesprek binnen om een coalitie. Want we beginnen mijn kwam voor de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Dank u wel. Dank u wel.